Een hele goede avond. Als het goed is, zijn wij weer live. En horen jullie mij. En jullie kunnen Rick ook horen. Maar je kan hem alleen zien. Ja, maar we kunnen je wel horen en we kunnen je horen typen. Hey, typen ook? Ja, typen ook, typen ook. Potverdorie. Ah, hallo allemaal, hallo. Kan het gaan beginnen? Ja hoor, we zijn begonnen. Ja, sorry mensen, wij moesten natuurlijk weer van alles instellen. Je weet hoe het gaat nu inmiddels met live zijn. Dat gaat gewoon helaas niet altijd in één keer allemaal goed. En dan kom je er op het laatste moment achter dat een heleboel dingen eventjes niet werken. Ja, je staat een beetje zacht. Sta ik een beetje zacht? Volgens mij valt het wel mee. Volgens mij moet je dan gewoon misschien je geluid zelf wat harder zetten. Denk ik. Volgens mij gaat het goed. Oké, nou jongens. Nee, we hadden dus op het laatste moment hadden we bedacht dat we... we hadden niet bedacht dat we live gingen. We hadden op het laatste moment bedacht van... Werkt eigenlijk alles wel? Want Rick heeft dit weekend namelijk zijn computer opnieuw geïnstalleerd. Dat was echt heel erg nodig. En toen kwam hij er net achter dat... Nou ja, Rick, misschien kan je het zelf uitleggen. Wat werkte er in één keer niet? Ja, weet je zeker dat je me hoort? Want ik hoorde het niet, zeg maar. Ik hoor je wel. Oh, oké. Okay. En ik zie ook je. Horen jullie Rick trouwens? Doen we even eerst even allemaal hallo. Ik zie ook nog mensen die in de tussentijd goede tijden aan het kijken zijn. Is dat serieus nog steeds op televisie? Is dat nog steeds niet klaar? Goede tijden, slechte tijden? Oh, Ilona zegt je bent prima te horen. Nou, gelukkig dat dacht ik al. Had ze zelf waarschijnlijk de geluid heel zacht staan. Ik hoor mezelf trouwens. Ja? Oké. Ja? Ik had het even gecheckt in de stream. Hoi Rick, zegt ook iedereen. We horen je hoor Rick. Hallo. Ja, ik wilde eigenlijk gewoon een beetje aandacht. Ik zie je toch ook gewoon... Ik hoor je toch ook zelf in mijn koptelefoon, anders hoor je weet ik veel. Ik vertrouw jou niet. Hoi. Oké, sorry. Er waren heel veel mensen die zeiden hoi. Ja. Hé, maar wat ik heb gedaan is... mijn computer deed het niet zo heel best meer. Tijdens het editen liep je elke keer vast, dat soort dingen. Dus ja... Dan installeer je je computer eventjes opnieuw. En dan backup je alles natuurlijk. En dat heb ik gedaan. Alles behalve het script dat de Crea Credits bijhoudt. Ja, daar kwamen we echt pas net een kwartier geleden achter. Ja. En toen had Rick geen tijd meer om het te fixen. Dus helaas. Maar vandaag doen de Crea Credits het een keertje niet. Gebeurt niks verder met de Crea Credits die er al waren. Nee, ze blijven sowieso bewaard. Het is alleen helaas telt dus de punten vandaag niet mee. Maar als dat het ergste is van de hele avond, dan wordt dit een topstream. Toch? Dan moet het goed komen. Hey, wij gaan trouwens vandaag een spel spelen, uiteraard. Want daarvoor zit je op het Crazy Games kanaal. Wij gaan vandaag Biped spelen, heet het nou zo? Yep. Of, ik noem het heel het Biped of Bippet. Waarom nu noemen we het Bippet? Wij gaan Bippet spelen. En heel veel mensen die vroegen al de hele tijd, wat voor soort game is dat? Nou, het is een game waarin je heel erg moet samenwerken. We zijn allebei zometeen een robotje. We krijgen allemaal levels waar we van begin tot eind doorheen moeten. We hebben het vorige keer namelijk een heel klein beetje gespeeld. En toen dachten we, dit is leuk. Dit gaan we de volgende keer samen met jullie spelen. Dus die levels doen we zometeen gewoon even opnieuw. Dus daarvan weten we een heel klein beetje wat we moeten doen. Verder niet. Maar we moeten dus gewoon samenwerken om tot het einde te komen. En het begon redelijk dat we dachten, nou, dat is best goed te doen, dit spel. En het was echt al heel snel dat we zeiden, oké, dit is moeilijk. Ja. Dus ik ben heel benieuwd hoe goed wij dit gaan doen. En of wij vanavond nog met elkaar in bed slapen. Of dat we zoveel ruzie hebben gemaakt. Dus, en wie slaapt er dan op de bank? Jij of ik? Dus, ik heb voor vanavond Maltesers. Ik let ze eroverheen. Nee hoor, wij kunnen heel goed samenwerken. We werken altijd samen. Nou, iedereen is er vanavond ook weer. Ik zie Alona in de chat. Annalien is in de chat. En ik zie Evie en Eline ook al voorbij komen. Alle moderators zijn er weer. Hallo moderators, gezellig. Iemand vraagt nu al wanneer de volgende live is. Nou, zullen we gewoon even bij vandaag blijven? Gewoon? Wanneer is die Rick er niet meer bij? Ja, wanneer is de volgende live? Deze is echt stom. Ik dacht dat er stond... Boksen met Rick. Nee, niet ook boksen. Leuk. Maar dat zal vast gebeuren, denk ik, vanavond in de game. Ik ben heel benieuwd hoe het weer gaat. Iemand vraagt of mijn headset draadloos is. Nee. Deze zit gewoon aan een draadje. Niet draadloos, helaas. Ik wil ook Maltesers. Ja, lekker, hè? Oh, en mijn haar zit ook weer leuk. Thank you. Hoi Maris, hoe oud ben je? Ik ben 34. En hoe oud is Rock?
Rock, hoe oud ben jij? 37. Ja, nou, dat is. Die brownie M&M's zijn echt goor, zegt Erika. Ja, nee, ik vond ze wel lekker. Maar ja, je moet er wel van houden, denk ik. Maar ik heb wel voor deze keer wel weer Maltesers. Dus ik vond ze wel lekker, maar niet zo lekker blijkbaar dat het mijn nieuwe favorieten zijn. Of dat ik ze heel graag weer wil. Maar ze zijn wel opgegaan. Wel snel ook eigenlijk. Hey, zal ik even gaan overswitchen naar de game? Want dan kunnen jullie Rick ook zien. Dat is wel gezellig, ik, toch? Ik zal je ook even een uitnodiging sturen. Oh ja, doe dat. Oké, nou, ik ga jullie meenemen naar de game. Oh, trouwens. Echt heel donker in één keer. Dat is dan wel een beetje raar. Hij heeft gewoon een cinnamon. Oh, kijk, als ik iets dichterbij kom, ik heb namelijk een nieuwe camera. Hey, kijk hoe scherp ik ben. Eindelijk, ik heb het gekocht. Ik heb het gewoon gedaan. Ik heb eindelijk een nieuwe camera gekocht. Dit is ook echt een mega goeie. Als het goed is, volgt hij ook vet goed mijn gezicht. En gaat alles helemaal goed. Dus geen gezeur vanavond met camera opnieuw opstarten, hoop ik. Geen rare dingen. Als het goed is, heb ik echt een mega goeie camera. Toch? Dat, ja, volgens mij wel. En als het goed is, kan die ook vet snel scherp stellen op spulletjes. Zal ik het eens testen? Je moet je hem wel instellen daarop, hè? Oh, hebben we dat niet gedaan? Hij doet het wel, maar hij vindt je ogen nu belangrijker. Maar zijn instelling... Oh, laten we maar mijn oog belangrijker vinden dan. Ja. Dat is, is oké. Laten we maar van de instellingen afblijven. Iemand zegt, ik speel Roblox met Mila. Mila is nu toch niet Roblox aan het spelen, hè? Want dan is ze stout, hoor. Dan moet ik eventjes dit op pauze zetten en erboven. Mooie camera, hoor. Ja, goed, hè? Goed, hè? Oké, maar ik ging jullie meenemen naar de game, want dan gaan we Rick ook ontmoeten. Daar gaan we. Kijk, daar is hij dan, hallo. Hoor. Hallo. Hallo. Hoi. Wat een gezelligheid. Oh jee. Wat? Nee, oh, ik druk allemaal verkeerde knopjes in. Nou, dat begint alweer goed. Ja, gaat hartstikke goed. Ja, horen jullie Rick nog steeds met een echo? We hopen dat het wel minder is. We hebben helemaal doekjes gebouwd en van alles gedaan. Dus we hopen dat een nieuwe microfoons, van alles. Nee, dus we hopen dat het nu. Niet met de echo toch? Dat kan toch niet meer? Nee, ik hoop het ook niet. En anders dan wordt het echt niet beter dan dit. Dan kunnen we het echt niet beter fixen, denk ik. Hoi Rick, zegt iedereen. Hoi. Heb je eigenlijk de chat ook openstaan? Wie, ik? Ja. Dat is misschien wel gezellig, dan kan je zelf ook meelezen. Fleur zegt, ik heb Oreo-koekjes. Lekker. Nou ja, zeg wel lekker. Ik eet die eigenlijk nooit. Ik vind ze niet zo lekker. Maar met chocolade eromheen vind ik ze al iets lekkerder. Maar ik ben niet zo heel erg into de Oreo. Oh, Eline zegt, ik mis het wel om te roepen. Camera refreshen. Nu weet ik niet meer wat ik moet roepen. Nou, dan roep je... Wat ben je goed aan het gamen, Maris? Ik ben super trots op je. Ja? Dat mag doe ook. Maar dat. Oh, wat is het Vlaamse woord van de week? Vraagt Femke. Ja, goeie. We gingen over op het West-Friese woord van de week, hè? Ken jij nog een leuk Vlaamse woord, liefje? Oh, Rick schrikt ja, helemaal van. Wat, voor. Wat? Ik ben bezig, joh. Nee, ik kan... zelfs mijn chatbot doet het niet meer. Oh jee. Alles gaat mis. Oh nee, ik nodig ook Rick weer een keer uit in mijn stream, hoor. Alles gaat meteen weer fout. Ja, ik weet ook niet wat het is. Ik weet niet waarom. Hij wil gewoon niet werken. Ik eet nu een Liga, ik eet M&M's. Wat zitten jullie toch altijd veel te snoepen, joh. Ik mag geen pepernoten meer eten op school. Kan je Sabi laten zien? Oh. Nou, die heb ik lekker in de woonkamer gezet. Oh, hier moet ik nog wel eventjes aan werken, hoor. Mijn kamer vindt het wel heel nodig om heel donker te worden. Oké, nou, welkom bij de teststream voor vandaag. Muizenstrontjes? Wat? Wat zegt Jasmijn? Eline zegt, wat ben je goed aan het gamen, Maris. Ik ben trots op je. Ah, oh, thank you. Ik ben zo goed aan het gamen al. Gaat echt super, super goed. Ik wacht even tot het Rick zover is. Oh, het Vlaamse woord is zetel. Ja, maar dat is op zich ook wel heel Nederlands. Toch een zetel. Is toch gewoon een stoel. Toch? Dat is toch niet... Dat hebben wij toch ook in Nederland, denk ik? Jazeker. Ja, zetel bedoel ik. Oké, ik heb de chat. Ja, ja. Oh, muizenstrontjes is een hagelslag. Echt waar? Oh, hebben we een nieuw Vlaams woord van de week? Muizenstrontjes. Eww, dat is echt smerig. Noemen ze dat echt zo? Even voor alle Vlaamse mensen in de chat. Is dat echt serieus? Of is het iemand hier... Nee, wist jij dat wel dan? Ja. Eww, maar je wilt toch geen broodje met muizenstrontjes? Dat is toch niet...
Gatsie. Dan heb je toch gewoon bij voorbaat al geen trek meer. Je wilt toch gewoon lekker een broodje, lekker met hagelslag. Lekker beetje boter, een beetje hagelslag. Toch niet boter met muizenstrontjes? Nee, oké, nou ja, het Vlaamse woord van de dag, jongens. Muizenstrontjes. Het wordt weer een geweldige stream. Ja, muizenstrontjes is echt hagelslag. Het is echt zo. Nou, joh, echt. Oh, wacht. Oké, ja, Rick die nodigt mij uit, hoor. Die is ook zover. Maar gaan we zo meteen beginnen? Allemaal, nee, is oké. Het is okay. Allemaal eeuwen. Is oké. Okay. Even kijken, hoor. Hoe? Oh, ik heb de uitnodiging geaccepteerd, als het goed is. Oké. Ja, oh ja, ik zie je. Yes. Ik ben ready. Oké, nou, daar gaan we dan. We moeten even een training, want ik weet niet meer hoe het werkt. Oh, ik weet eigenlijk ook niet meer hoe het werkt. Nee, daarom. Dus we moeten heel eventjes een micro-tutorial. Ik weet dat je met de twee sticks van de controller moet lopen, maar... Ja, eens even kijken. Rick is de blauwe, denk ik. Ben ik? Ja. Ik ben die roze, jongens. Dit gaat goed. Kijk, je bestuurt inderdaad dus echt je ene been. Oh, je bent echt vet actief. Je bestuurt met je ene been. Met je ene muis. Hoe noem je dat? Joystickje in je ene been. En met die ander... Waar moet mijn been heen? Of moet ik wachten tot jij ook klaar bent? Oh, wacht. Jij moet in die oranje. Pardon. Oh, jij zit alleen maar lekker te dansen. En met die andere stick... Pardon. Daar moet je dus die andere voet mee bewegen. Nou, daar was ik dus vorige keer echt best wel mee aan het stoeien. Maar ik ben er nu handiger in geworden. Dus dit gaat helemaal goed komen, jongens. Ik ben helemaal voorbereid voor de stream vandaag. Kijk, dit bedoel ik. En dan ben je zo lomp en dan moeten we daar nog mee samenwerken ook, hè? Ja, dan snap je wat ik moet doen vanavond. Mensen vragen, is deze game gratis? Nee, hij is volgens mij niet gratis, toch? Ik weet ook niet precies wat hij kost. Ik kom maar aan, hoor. Mijn poppetje wil niet. Wacht, ik kom maar aan. Wat is het doel? Langzaam. Nou, dat zullen jullie zo wel gaan zien. Ja, ik kom eraan. Jongens, kijk hoe vaak ik dit heen en weer moet doen voordat ik ga. Hier, kijk, daar ga ik, hoor. You keep moving with me. Dude, ik ben er al bijna. Kijk hier. Crap. Kan niet bij. Waarom? Ik heb hem ook. Oh, het kost €12,49 in Steam. Ja, wij hebben hem inderdaad ook in Steam. Dankjewel, Lotte. Nou, dat moet ik eigenlijk even toevoegen in de... Boepedeboepedeboepedeboepedeboepedeboepedeboepedeboepedeboep. Daar ga je kijken. Nee. Oh, het is een trap. Ja, ik had het ook even niet door. Je moet grote stappen zetten, niet van die kleintjes. Oh, kan ik ook grotere stappen zetten? Ik ga hier glijden. Hé, hey, hoe doe je dat ook weer? Ja, zo ja. Oh ja, twee tegelijk. Ja, gewoon twee tegelijk naar voren duwen. Cheats. Nee, dat gaat in ieder geval wat sneller. Mensen gaan nu al stuk om die poppetjes. Ja, oh nou, geloof me. Zometeen moeten wij hier echt zoveel moeilijke dingen mee doen. We hadden het vorige keer al best wel snel zwaar. Ik ben niet blij. Ik wil niet dat je tegen me aanbost, ja? Dan raak mijn geheugen door de war. Oh, ik kom eraan. Ja, ik ben er al. Wat is Ilona weer goed bezig. Ah, Ilona, thank you. Oké. Nou, we zijn beide de tutorial door. Dan snappen we weer hoe het moet. Waarom zijn de spelletjes die jullie spelen nooit gratis? Nee, dat is niet waar. We spelen ook als gratis spellen. Maar er zijn niet zo heel veel gratis spellen. Over het algemeen zijn spellen betaald. En ik vind het op zich ook niet erg om voor een game te betalen. Dus ze hebben er ook veel werk aan om het te maken. Je weet ook vaak wel dat je een goede game krijgt als je ervoor betaalt. Hey, oh. Dit is net als in Mario. Ja. Die rode muntjes heb je daar dan. Auw. Oké. Nou, ik denk dat ik wel weer weet hoe het werkt. Yes. Ik ben nu alweer gefrustreerd. Echt? Nee, hoor. Woehoe. Er komt zo... Wacht. Grab. Oh. Yeah. Hoe heet deze game? Bippet. Nee, Biped heet het. Maris, wat ben je weer goed in het game? Ik ben trots op jou. Nou, wat een leuke chat hebben we vandaag, joh. Dit is ganzen 2.0. Ja, dit zijn de digitale ganzen. De robotganzen. Bereid je maar voor op de robotgans. Moeten we daar doorheen? Vast. Nee, dit was gewoon het eind van de tutorial. Oké, nice. Dan gaan we nu beginnen met de game. Dit is zo schattig. Oh my god.
Ja, die poppetjes zijn wel cute, ja, hè? Nu is het nog schattig, ja. Maar ja, maar wacht maar. Totdat Rick en ik zo meteen niet meer kunnen samenwerken. Dan is het niet meer zo schattig. Ah, jawel, dit moet wel lukken. Lisa zegt, ik ben er voor de eerste keer gewoon live bij. Ik kijk al je video's en vooral van de Sims vind ik zo leuk. Oh, lief, thank you. Oké, okay, nou, daar gaan we dan. Let's go. Hé, hey, maar trouwens, over die gratis games. Hè, als iemand een leuke gratis game weet die wij met z'n tweeën kunnen spelen, ja? Dan reageer prima. Dat zo meteen even onder de video. Dat is wel handig. En dan niet Roblox, alsjeblieft. Nee, dat spelen onze kinderen al. Stinkhaai, stinkvogel, stinkgans. Komt er nu dan ook echt een stinkrobot? Nee, niet stinkrobot, maar ik denk dat er heel veel gaat stinken vanavond. Pardon? Ja, nee, niet op die manier. Oh, oké. Okay. Ik denk al, ik moet nog met je hier in de streamkamer zitten. Ik weet het niet. Nou, er zit een dikke wand tussen nu. Ik dacht, je gaat iets anders zeggen. Wacht. Oh ja, ik moest over de roze en jij over de blauwe. Oh. Grote stappen zetten maar eens. Oh, dat gaat een stuk sneller. Ja, als je grote stappen zet. Ja, dan loop ik ook heel mans. Kijk, hop. Ik neem de wortel. Nee. Ja, weet ik veel. Gaat ie? Gaat ie, jongens? Gaat goed. Ja, dat gaat dus niet. Oh, sorry. Ik zat naar mijn chat te kijken en te lopen. Dat is gevaarlijk, jongens. Dat moet je niet doen. Dat is net als fietsen met telefoon. Dat is gevaarlijk. Waarom doet hij niet bij mij altijd... Glijden? Je kan niet glijden op die brug. Ah, oh, van de... Ik kom eraan. Oei. Sorry. Oh, pak jij hem? Oh, ik doe alles wel hoor. Ik viel er bijna vanaf. Ja, dat is niet erg. Dat had ik net ook. Eens even inkomen. Oké, gelukkig. Ik kom net binnen. Wat heb ik gemist? Nou, we hebben tot dusver alleen nog de tutorial gedaan. We gaan nu echt beginnen met de game. Dus je hebt nog eigenlijk helemaal niks gemist. Wat is dit in het midden? De checkpoint, ja. Oh, oké. Okay. En wat doet deze gast hier? Die zegt, hier ben je. Dus kan ik hem ook in de afgrond slepen? Hij heeft het niet fout. Dus. Oh, hij kijkt zielig stop. Dat is zielig. Zielig? Ik bescherm je. Ik sta er Nou, ik weet het niet. Lijkt er niet echt op. Nee. Breakdance. Wat is jouw poppetje eng? Ik ga weg hier. Als een deftig dametje. Oké, okay, kunnen we dit? Dat was dit. Ja, oké, okay, ja. Nu mag jij weer. En dan ik weer. Ja. Ja. Haal ik dat ook? Yay, I did it! Dat scheelde niet veel. Okay. Dit lijkt echt een beetje op It Takes Two. Ja, wel ja, we zijn vandaag gewoon inderdaad robot It Takes Two. Oké, let's go. Ik moet zeggen, mijn poppetje ziet er wel iets beter uit dan die... Die Cody. Die Cody, hè. Mijn lijkt op Boerin Maris. Wat is dit eigenlijk? Oh. Ik heb geen idee. Kan je het stuk maken? Hey, wil je het stuk? Oeh, sorry. Maar het is niet erg. Oh, jawel, ik vind het heel erg. Kijk maar hoe boos ik kijk. Oeh. Tol jij ook zoveel heen en weer als je aan het skaten bent? Ik ga echt... Oh, ik wilde dit pakken, maar ik heb het allemaal kapot gegooid. Oké, ik denk dat we dit samen moeten doen. Ja. Oh. Het ziet er maar dan ook zo lomp uit. Ja. Oh, pak ze. Oh. Ja? Oh, dat is zo moeilijk, jongens. Oké, okay, ja. Volgende. Ja hoor, gefixt. En dan net eentje missen. Nice. Kom maar aan. Oh, jij moet... Oh, shit. Oh, wacht. Ik zat vastgeplakt aan dat roze dingetje. Ik kom er ook aan gestrompeld, hoor. Oké. Boep. Ja? Klaar voor? Yes. Hold on. Boep. Oh. Je kunt twee dingen tegelijk staan, hè? Oh. Hey, hallo. Yo. Oh, ik dacht dat ik maar allebei stond. Expert nou, level ging toch goed. Voor mij. Het ging toch goed? Het gaat hartstikke goed. Maar ze kunnen we dit kapot maken? Oh ja, oh wacht even jongens. Wacht. Ik moet hier de muntjes zitten hier ergens. Oh, sorry. Oké, nou, never mind. Nee, is oké.
Dit ziet er zo grappig uit. Ja, nou, wacht maar. Zodat we zo meteen verder komen. Dan wordt het echt moeilijk. Ja, ik doe alles wel weer in mijn eentje, hoor. Ja, maar kijk hier. Ik ben muntjes aan het verzamelen. Hoe ging dit ook weer kapot? Zo. Oh, zo. Nee, gewoon beuken. Oké. Ja, helemaal goed. Uh-oh. Uh-oh. Ik kwam je halen. Wat lief. Oh. Doei. Oké, ik kan misschien beter... Ik ga vast. Ik ga vast dit openmaken. Auw. Zo hard. Sorry. Weg jij. Weg. Oké, kom. Zo. Kunnen we ook elkaars handje vasthouden trouwens? Nee, helaas. Oh ja, liefje. Challenge. Hoe lang hebben we vorige keer over deze gedaan? Niet lang. Gewoon... Die haalden we in één keer. Ja, dat ging heel goed. Wat gebeurde daar nou? We deden dit toch goed? Oké, dit is heel moeilijk. Oeh, ik deed een teentje. Achtervoor, even eroverheen. Ja, ik ben ook in de split eroverheen gegaan. Ik pak ook nog even deze muntjes mee hoor. Oh, we zijn hier wel beter in geworden. Ja, daar hebben we toch wel van geleerd van vorige keer. Maar we zijn er nog niet, hè? Nog niet te vroeg juichen. Oh, wat gingen we hier vorige keer vaak de afgrond in. Dat was echt niet grappig. Ik sta er ook klaar voor. Ik denk dat ik eerst moet. Ik ben... Oh, shit. Oh. Help. misschien kunnen we het erop. Wacht, misschien kunnen we het redden. Wacht. We can do it. Oh, bye. Oh, maar nu dan. Oh, dan moet jij wel mee. Oh, spijtig. Oh, sorry. Ik kon echt niet. Hoe krijgen wij dat nou weer voor elkaar? Broek. Waar ga je heen? Ik wacht wel. Ik wacht wel. Oh. Je gaat vast klaarstaan. Doe je best. You can do it. Hop. Ik wacht even tot het springding. Hop. Oh, dom. Oh, nee. Pardon. Nou ja, zo zeg maar. Ik wacht wel eventjes. Vorige keer dus zeg maar ook voordat we... Oh, jij wacht daar. Oh, wacht. Ja, maar hoe kom ik daar? Oh, wacht even jongens. Set times. Ik kom. Oh. Ja, dit was pure skills. Oh. Oh, nee. Wat ging hier fout? Ik weet niet of dit nou... Oepsie. Oh, dude. Oké, dan wacht een keer. Dit gaat niet goed. We moeten het echt vanaf hier doen. Dat kan echt niet. Kijk, ik ben niet eens roze. Ja, dan wacht je toch eventjes één plankje. Duurt het te lang. Ik wacht hier, ja? Het komt goed. Maris, je bent soms heel donker. Ja, ik heb een nieuwe camera. En die vindt af en toe nog een beetje nodig om donker te worden, blijkbaar. Ik zal eventjes gaan kijken voor de volgende keer. Maar ik heb ontdekt dat als ik meer mijn wang laat zien, dan in één keer denkt hij, daar is ze. Je kan ook even één keertje op het scherm drukken, volgens mij. Oh, die zit verstopt achter allemaal kabeltjes. Ik zal even op het scherm drukken. Zo. Beter? Ja, heel veel beter. Oké, wacht. Oh, jongens. Oh, nee. Oké, ik ga er hier af, ja? Ik werk niet. Ja, ik kom eraan. Oké. Bye. Zo stoer doen net. Oh, nee. Oh, nee. Oh. Sorry, ging niet goed. Ik kwam al. Maar helaas. Doe het. Jij bent blauw nu, hè? Oeh. Ja, tot dusver gaat het goed. Oh, ik had nog een voetje, die viel er ook op. Nee, we waren zo dichtbij. En weet je wat grappig is? Oh, we gingen zo goed dit de vorige is echt stuk. De makkelijkste waarschijnlijk. Ja, oh my. Wat doe je? Cheats! Hoezo heb ik dit toch altijd in elke game? Kom eraan. Ik heb ook gewoon te weinig geduld. Yep. Dat is ook gewoon is het probleem altijd met mij. Oh. Het is gewoon rennen, banzai naar die overkant. Nou, het is gelukt hoor, jongens. Oh. Is de belichting niet vast te zetten in de camera? Ja, waarschijnlijk wel. Maar Volgens mij gaat het nu goed. Ik zal het volgende keer beter instellen. Ik heb hem ook echt pas sinds vanmiddag. Dus ik heb er nog niet heel veel tijd voor gehad om hem mega uitgebreid in te stellen.
Oké, dit was een hele bevalling. En dit was pas het begin van de game. Dit was echt niet... Het ziet er heel makkelijk uit, denk het ik. Maar meest het meest vreemde niet. Waterflesje ooit. Heb je die al gezien? Zie je hem? Dat topje. Van alle kleurflesjes die we hebben, hebben we één groen flesje. En die heb ik aan Rick gegeven. Maar dat was misschien niet het meest handige om te doen. Want nu heb je geen top. Oh, dat ziet er echt heel erg raar uit. Ja, hè? Ja, dat ziet er heel erg apart uit. Nou ja, anyway. Sorry. Even dat terzijde. Oké, voor de mensen die willen weten, ik ben de roze. Rick is de blauwe. Oh, kijk. Ik herken. Doe jij het rondje? Ik sta klaar hier. Ik neem aan dat we dat patroontje moeten maken. It goes not very good, this. Doe het. Je andere been. Ja, maar... You can do it. Hij wil niet. Oh, dude. Wat doe je er nou weer mee? Oh, netjes. Hop. Oh, nee. Wacht, mijn poppetje klopt niet. Oké, wacht nog een keer. Ja, oké, ik heb hem. Een rondje. Vierkantje. Maar... Nee. Ja, hij wil niet. Hij doet niet, kijk. Je been. Kom, trek hem. Trek hem eruit. You can do it. Doe het. Ja, lekker. En dan die. En dan... Die. Yes, lekker. Okay. Ik deed het gewoon verkeerd. Ik drukte al die knopjes tegelijk. Nee, wacht ervoor. Ik ben gevallen. Wacht. Ik ging iets te hard door de bocht. Je moet ook... Oh, jongens. De skate is grappig, maar het glijdt wel heel erg dan. Oké. Hier. Ja. Ik weet wat voor level er zo meteen gaat komen. Ik weet hoe moeilijk die was vorige keer. Hebben die überhaupt dus gehaald? Bereid je... Ja, die hebben we uiteindelijk gehaald. Dus bereid je vast voor. Pak muntjes. Woehoe, banzai! Zo, even de split hier. Hoe lang heb je het spel, Kreetjik? Nee, nog niet zo lang. We hebben het echt één keer een uurtje gespeeld, denk ik. Ja, zoiets. Even testen of het leuk was. Even getest of het leuk was. Ik heb hem laten vallen trouwens. Toen vonden we het erg leuk. We hadden ook even een keer zin om weer voor wat anders te spelen. Heb ik hem nou in het ravijn gebeukt als vriendje? Is hij daar weer? Hem nodig. Is dat hem? Oh nee, hij gaat daar zo van. Oh. Heb ik hem kapot gemaakt doordat ik hem erin beukte? Yep. Oh, kom hier. Oh, ik wilde hem meenemen, maar... Oh, nee, niet weer dit. Die kant. Kijk als we hier goed in worden. Jij moet hem neerzetten nu, hè? Ja, gedaan. Jij? Ik heb hem. Terug. Loop, vriend, loop. Wat, het gaat toch goed? Mondjes. Oké. Mijn brein doet af en toe wel echt eventjes... Met die controls, hoor. Ja, die beentjes. En dat het poppetje ook zo draait in de tussentijd, heel de tijd. Ja, maar af en toe vergeet ik ook, moet ik hem nou loslaten of niet? Of moet ik hem nou... Oh, man. Ik ben van skaten. Hoop. Mijn is wel heel deftig, mijn robotje. Die doet altijd heel net deftig, die beentjes ook zo bij elkaar. En die loopt ook zo heel deftig. Oké, we hebben de eerste level gehaald. We waren echt super goed, zoals je kan zien. We hadden 72% harmonie. Ah, ging goed. Kan erger. Sorry, Poki, je kan er even niet door. Ik lach me echt dood. Nou, en ik mijn best doen, hè. En jullie gaan me zitten uitlachen dat het zo slecht gaat. Nanya zegt, ik ben nieuw hier. Hoi. Welkom hier. Welkom. Oh, het verboden woord voor vandaag is dude. Nee, dat gaat niet goed komen, hoor. Dan wordt het vanaf nu gozer. Gast. Wat doe je, gast? Oké, ik ga de challenge aan. Ik ga het proberen. Welkom, Bippet. Hallo. Ik ben er al, hoor. Oh, sorry. Ik had even plezier bij mijn sheriff. Arme sheriff. Oh, ik ben er ook bijna, hoor. Oh, hebben we vorige keer trouwens niet over deze level ook heel lang gedaan? Ik denk dat we daarom maar een uur hebben gespeeld. We waren helemaal moe van omdat we zo slecht waren.
En toen dachten we, ja jongens, dit is een goed spel om te gaan streamen. Hallo? Oh ja, wacht even, ik had even ruzie met een cactus. Wacht. Hij zit vast. Wat doe je met die cactus? Ja, hij zat vastgeplakt. Ga weg. Ja, moet ik die muntjes proberen te pakken? Wat? Oh, ik ben eraf gebippet. Dat is niet handig. Ik ben eraf gebippet. Hebben we echt per se deze muntjes nodig? Tap dance. Are you human? Or are you a tap dancer? Kijk eens. I'm a tap dancer. Oh, maar we moeten... Pardon. Ik kom even langs. Pardon. Oh, ja, ik ga aan deze kant langs. Oké, let's go. Oh, moet je kijken hoe mooi dat in het zand eruit ziet. Oeh. Oh, niet blij. Oh ja, ik weet wat er komt. Kom mee. Dit is niet leuk. Help. Oké, in deze game moet je veel samenwerken, zoals je ziet. Als je niet goed bent in samenwerken, dan is het misschien een goede game om te spelen, zodat je het kan leren met elkaar. Nee, niet zo verhaast. Ik was aan het kletsen tegen alles, hè. Dan gaat het niet goed. Wacht, jongens. Oké, concentreren. We moeten die ster zeker nog, hè. Die ster hebben we al. Daar ben je langs gevallen. Oh, nice. Ik kom hem achteruit eraan, hoor. Oehoei. Oh, wacht. Tonnetjes, wacht. Ik zit vast. Wat is er? Moeten we het eerst stuk maken? Ja, tonnetjes. Dan krijg ik mijn muntjes. Oehoei. Oké. En waarom lijken die cactussen op augurken? Of is dat mijn fantasie? Ja, die andere, niet die stekeldingen. Die lijken inderdaad al op een augurk. Ik zie er ook in. Ja, het is inderdaad, ja, het is inderdaad een augurk. Ja. Nou, pak die augurk aan. Oh, niet met mij erbij. Gurken. Wat een frustratie. Ik dacht dat je me lief vond. Oké. Hey, oh. Oh, sorry. Nee, let's do this. Lekker. Het spijt me. Auw. Auw. Waar moeten we heen? Woehoe. Oh, je glijdt niet meer op deze dingen. Hier, wacht. Ik doe wel eventjes. Ja, ik ben hierboven. Okay. Moet ik hem lanceren? Ja, als je dat zou willen doen. Oké, ga ik doen. Hier, daar komt-ie. Woehoe. Oh. Dat is wel erg hoog. Zo cool! We know! Very cool! Smell my feet. Sorry. Rick en Maris, alles wat kapot kan, moet kapot. Alles juist. Moet kapot. Alles moet kapot. Je zou ons eens even weer het Lego... Ja, van die Lego games inderdaad. Spelen. Dan moet ook alles kapot. Oh, oké. Nee, ik moet eerst, denk ik. Ja, ik doe niks. I got this, my friend. Doe het! Stappen nou! Oh nee! Huh? Wat gebeurde er nou? Hey, waarom ben ik weer zo donker? Camera. Niet donker. Moet ik even kijken? Nee hoor, het is niet zo belangrijk. Oh. Als ik mijn wangetje wat dichterbij doe, wordt hij weer wat lichter. Ik zal het voor het volgende keer stellen. Maar dat is toch irritant? Het is wel irritant. Oeh, ik zit er al op. Ja. Lekker. Oh, ik moest dan nog een stapje voor je doen. Je redt het nog niet, hè? Oké, red jezelf. Oh nee, je bent echt niet aan deze kant. Nee, mag niet. Oké, dan kom ik ook naar je toe. Oké, wacht. Oh, maar dat was wel lastig dan. Oké. Ja, dat laatste einde moet ervoor zorgen dat we naast elkaar staan. Doe het. Ik volg jou. I will follow you. We moeten gewoon over elkaar heen. Ik ben er. Ja, lekker. Netjes. Goed gedaan. Oh. Je praatte net als dat boek uit It Takes Two. Oh, deed ik dat? Hello, my friends. Nee, ik weet nu niet hoe die praat. Wat was het ook? To fix your relationship. You have to collaborate. Of zo, toch? Ja, inderdaad. It is all about collaboration. Oké, daar zijn we. Kapot. Oh, ik sta hier altijd te dansen.
Welke game doe je volgende week, vraagt hij nu. Eerst vroeg Doris van wanneer ga je weer live? Welke game doe je volgende... Vind je het niet zo leuk, Doris Groenemans? Au. Even die zegt, Marissa, ben jij goed in game? Ik ben trots op jou. Thank you. Dat is lief. Oef. Au, pak die augurk. Zeg je nou pak die augurk? Pak die augurk. Oké. Okay. Kunnen we eigenlijk ook nog iets met die dingen? Of komen er echt alleen maar muntjes uit? Of is het de bedoeling dat we er allebei eentje nemen en dat we dan worstelgevecht hebben? Dank sorry. Je. Sorry. Ik doe hem wel even weg, ja? Ja, thanks. Want dit is gevaarlijk. Maar misschien kunnen we hem gebruiken. Misschien is het goed een gewicht. Nope. Oh. Ga ik die kant op? Je moet er niet. Hebben we niet een eigen kant? Ik weet het niet. Maar ik zou graag willen dat je die kant op gaat, want anders dan ga ik vallen. Help. Ik ben zwaarder dan dat jij bent. Zie je dat? Nee. Nee, dit ging goed. Wel gek, want ik had ook nog die augurk erop. Ja. Kan je nagaan hoe zwaar ik ben. Ik heb, jongens, vanaf nu geen Maltesers meer tijdens de stream. Heb jij Maltesers dan? Ik heb alleen maar een heel vreemd flesje water. Ik heb helemaal niets lekkers. Ik heb ook Maltesers. Wil je ook? Hoppa. Wil je ook Maltesers? Nee hoor, dankjewel. That's what she said. Pak die augurk. Wie zegt dat? Femke zegt dat. Femke Vreemburg. Femke. Oké. Okay, dit ging goed. Dit was een succes. Next. We gaan even deze gast pakken. Kom. Heb ik trouwens het verboden woord al gezegd? Volgens mij gaat het goed, hè? Hey Rick, wat heb jij een mooie studio, zegt Zonnetje. Thanks. En gun Rick Maltesers, zegt Femke. Ja. Wil je Maltesers? Nee, dank je. Nee, kijk, ik wist dat hij dat ging zeggen. Rick surft altijd graag. Het is met te veel moeite om hier dat hele doek open te scheuren en dan... open te scheuren, oké. Ah. Eenmalig doek is dit. Oh, het was niet Femke, maar oké, zegt Lotte. Oh, sorry, zag ik het weer niet goed. Het spijt me, Lotte. Oeh, dat ging al snel mis, was ik dat? Waarschijnlijk wel, want dat was ik wel. Nou, ik volg jou wel weer. Hop. Oh, ja. Voor de mensen die niet snappen wat er gebeurt. Het duurde me te lang. Als het roze is, mag ik erop staan. Maar dan verandert hij dus in blauw. En dan mag ik erop staan. Maar ik denk dat op zich iedereen dat wel door had. Maar mocht je het nog niet behalve door hebben. Behalve hij gaat soms... Weet je, als je zeg maar met je teentje erop tikt, verandert hij ook van kleur. Moet terug. Ga terug. Ja. Ik kom eraan. Dus soms hebben we er wel een beetje moeite mee. Je moet gewoon stevig je voet neerzetten. Boom. Oh, dus niet dat. Nu zet ik dan dubbel mijn voetje neer. Dat moet je dus niet doen. Ja, ik liet nu even zien wat je niet moet doen. Oké, is dit nu goed? We moeten nu gewoon rechtdoor. Heel snel. Niet te snel, want dan ga je sneller dan ik. Ja, let's go. Lekker. Links, rechts, links. Oh, we hebben hem gehaald. Lekker, bye. Ik heb je niet meer nodig. We hadden hem niet gehaald. Cheats. Nee, cheats. We waren dichtbij genoeg. Oké. Kijk, oef. Sorry. Voor de muntjes. Waar gaan we heen? Hier. Ik ga even breakdancen. Pak die augurk. Pak die augurk. Ik denk toch elke keer dat je wat anders zegt, hoor. Wat denk jij dan dat ik zeg? Niks. Pak die augurk. Wat lijkt er op augurk? Nou, ik vraag het je zo. Ik heb de augurk. Hier, jij hebt nu aan de andere kant ook één. Ik wil dat niet. Oké. Oh, wat moeten we hier nou weer doen? Ik kan hier niet eens op. Oké, ik ben erop. Challenge. Oké. Kom. Wow. Oh, terug. Je moet eerst. Ja. Ja, want ik ben een zware dikzak. Van ons twee. Welke kant ga je op? Oké. Rustig. Ja, we zijn er bijna. Ja. Oh, laat me alsjeblieft niet afvallen. Oh, nice! Teamwork. Ja, dat ging vorige keer ook niet zo. Niet zo heel erg goed hoor. Augurk, ouwe schurk. Nee, natuurlijk niet. Oh, niet ouwe schurk, Lotte. Het gaat om het eerste woord.
mijn liefje. Oh, daar ben je weer. Sorry, schat. Pak die augurk. Ja, nou deed je het zelf. Bye-bye. Hey, dankjewel, Bolivia, voor de superchat. Thank you. Ik hoop dat ik het goed uitspreek. Oh, muntjes. Ik dacht, ik doe het andere beetje, maar ik neem even spek en bonen. Oh, ik heb hem van de stelletje robot pingwings. Ja, echt hè. Moeten we er hierin? Ik heb het idee dat we gelanceerd gaan worden. Uh-oh. Oh nee, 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 nee. Okay, let's do this. Wayo! Een beetje misselijk hoor. Zo. Oh, augurk is vanaf nu verboden wordt. Oh jee. Oké. Okay. Maar mag ik dan wel dat eerste verboden woord weer zeggen? Of gaan jullie uiteindelijk gewoon alles verboden woord maken? Want dan wordt het een hele ongezellige stream hoor. Ja, of ik gewoon mijn mond wil houden. Mogen jullie ook gewoon vragen hoor? Dat is hetzelfde als je ouders zeggen van, wie kan het langste stil zijn? Ja, ik haatte die challenge. Ik was er echt zo slecht in. Doe ook niet meer mee. Rainy Ruins. Oh, nee, nee, nee. Dit is hem. Dit is vorige keer waar we het hebben opgegeven. Ja, dus dit was het einde van de stream, jongens. Daar hadden we bijna een uur over gedaan. Vooral dit stukje. Dat duurde echt zo lang. Wat zo meteen komt. Dat is maar een beetje tegen het einde van deze. Pay attention to the numbers. They are the number of feet sensed by the foot sensors. Oh, nou, sorry hoor. Ik kom een trapje op. Hier, wacht. We hebben eerst zo'n Mario. Ja. Ik ben al. Ik heb ze al. Nou, dat was makkelijk. Ja, wat een kijkje. Wat kunnen we eigenlijk met die muntjes? Ja, dat weet ik eigenlijk ook niet, want anders stop ik met verzamelen. Volgens mij kun kijk, hier. Ik dacht iets te zien van dat je poppetjes kunt, je poppetje kunt aanpassen. Je mag gewoon geen één woord meer zeggen, Maris, zegt Lotta. Oh, oké, nou dat wordt lekker gezellig dan. Tjonge, jongen. Zou dat een succes zijn? Een stille stream? Maris zegt Doris, je zei net dat ik je lijst niet leuk vind, maar ik houd van je lijst. Ja, weet ik toch. Ik zit je te plagen. Wat zeg jij, Rick? Ik zei, zou dat een succes zijn? Gewoon van die stille livestreams? Ja, omdat er echt niks in wordt gezegd. Nou, probeer jij het. Hou jij eens even je mond en dan gaan we kijken of het werkt. Of mensen het erg fijn vinden. Dan hou ik niet mijn mond. Want ik kan dat niet. Oh jee. Ze zijn nu in de chat heel druk aan het speculeren. Oh, ga eraf. Dat gaat niet goed. Wacht, ik doe eerst deze open. Oké, als het goed is, staat er nu boven bij dat zwart. Kijk, hoeveel voeten erop mag. Kijk, één voet maar. Oké, ja, dat is makkelijk. Oeh. Ja, dat is goed te doen. Oké, ja, dat gaat goed. Ja, dus nu heb je dus elke keer bij dat zwarte dus van die stukjes staan. Of je er dus met één voet of met twee voet of met drie voet of zo mag staan, weet je wel. Maar dat hadden we op een bepaald punt heel veel moeite mee, hè. Oi. Daar ging ik. Wacht, ik kom er weer aan. Ben je nou echt serieus de hele tijd je mond nu aan het houden? Nou, het was een grapje. Oh, ik dacht dat de bedoeling was. Nee, oh help! Ik vond het wel even lekker rustig. Het was ook, ja. Maar uiteindelijk dacht ik, het is wel heel stil. Het duurt nu wel heel lang. Even kijken hoor. Zie ik je vette set kijken? Ik ga per se via die kant, want ik wil per se dat muntje. Ik hoor net dat ik er leuke dingen van kan kopen. Ja, maar ik denk dat ik ze dan krijg. Vanaf nu spaar ik geen muntjes meer. Oké. Oh, is het dit gedeelte? Oh ja, nee, dit gaat nog goed. Oké, links. Rechts. Links. Rechts. Links. Rechts. Links. Rechts. Links. Rechts. Links. Help. Oké. Het is gelukt. Oké, maar dit was de makkelijke. Ja, dit was de makkelijke. Dit was de opwarming up inderdaad. Ik zit vast. Hier kom ik. Moeten we daar? Oh, die kant op. Ik ga blijkbaar die kant op.
Voor iedereen die naar bed moet, wel trusten, slaap lekker. Rick, be quiet. Haha, oh. Nee, grapje. Oh, gelukkig. Zegt Femke. Ja, nee, anders is het wel niet, als een beetje opstaan. Oh, kom maar. Oké, maar we mogen dus niet meer pak die piep zeggen. Ik zal erop gaan letten. Ik zal het niet meer zeggen. Ja, want hier zitten inderdaad alleen maar muntjes in, hè? Ja. Oké, wat pak die wortel. Gaan we dat wel zeggen? Pak die wortel. Fuck die wortel. Nee, oh. Dat mag je niet zeggen. Hier moeten we niet even dit, die muntjes pakken? Ja, ik probeer er ook op te komen, maar ik zat hier maar te tapdansen weer in het hoekje. Kijk, weer. Ik doe het zelf wel hoor. Ja, ik kom er aan. Mijn poppetje zat klem in dat hoekje de hele tijd. Thank you, goed gedaan. Yay. Oké. Okay. Uh-oh. Hoeveel... Doe je. Later. Gaat hij nog terug? Maar anders dan pleeg ik even zelfmoord. Oké, okay, bye. Dan ga ik. Oké, okay, wacht. Het was niet de bedoeling hoor, dat ik er al op ging. En go. Oh. Oh jee. Nou, we hadden ook gewoon aan de overkant kunnen lopen, of niet? Oh nee, want het was nee, want hij ging een stukje... Nice. Wat doe jij die? Dan doe ik wel deze. Oeh, nou, ik heb hem gewoon van de traf in de Ik vind trouwens duwt. Wel, even oh, sorry. Tussendoor, die regen wel mooi eruit zien op die steentjes. Ja, inderdaad, ja. Net is dat zand van net. Dat vond ik in Animal Crossing ook altijd zo leuk, die voetjes in. Zo een beetje glad hier. Yo, yo. Aan de oh, is dit die level? Is dit waar we het nu de hele tijd over hebben, dat we dat naar deze... Hier zijn we zo lang mee bezig geweest, is dat deze? Oh, oh. Oh, je snapt nu waarom. Oh, oh, oh. Wat doe je? Ik wil dat ding muntjes. Oh, nou ja, komt zo meteen nog hoor. Het wordt alleen nog maar lastiger. Oh. Oké. Okay. Kijk, ze zeggen nog wat voor hoe je... Ze geven zelfs ritme, zie je dat? Wat zegt u? Ze geven zelfs ritme, die poppetjes. Kijk, ik heb hem al gehaald, die dinges. Dat was makkelijk. Oh, kijk, hier. Oh ja, nu hebben we die chap. Auw. Ja, jij moest per se die doen. Oh, sorry. Het spijt me. Voer ik bokkenpootjes? Wat? Vind je dat lekker, bokkenpootjes? Ja, minder lekker dan mergpijpjes. Ik ben er ook niet zo fan van. Je hebt mergpijpjes als denk ik ook bedoel. Ik hou niet zo van bokkenpootjes. Vinden jullie dat wel lekker, bokkenpootjes? Dat is wat bitterder, hè? Moeten we echt serieus hier helemaal langs? Ja. Nou, het zal, we zijn er. Maar was het ook de route of was het de alternatieve route? Oh, help, help! Ja, dit is hem, hè? Dit is hem, hè? Ja. Dit was de Hufter-level. Ik stel het nog even uit. Ai, oké, nee, we kunnen dit. Oké, 4 voeten. Oh. Maar daar kunnen we gewoon onderdoor, no problem. Ja, oh, oh, oh. Kijk, er komt die chap er gewoon bij, hè. Oké, met hoeveel benen sprong die er nou op? Met 2? Volgens mij wel, ja. Dus wij doen allebei dan 1 been omhoog? Oké, dan weten we dat. Ja, wacht totdat die idioot weer komt. En been. Oh, kijk nou. Kijk wat een teamwork. Ja. Oh, oh, waar gaat hij heen? Oh, we moesten hier ook heen. Oh, ik denk dat ze gewoon zomaar in de afgrond vallen. Zoek het uit. Die tanks, hè? Zoek het uit. Doen die robots het wel door de regen? Ja, ik ben zo te zien dat ze er niet zo heel veel last van. Dat gaat gewoon goed. Oh, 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 oh. Het is wel een beetje slippery. Dat is wel. Doe anders even een dance battle in plaats van verder lopen. Oké. Oh, jij kan echt vet mooi dansen. Hoe doe je dat? Waarom kan ik dat niet? Ik doe gewoon de... Ik kan dit. Controle of zo. Oh! Ja. Oh! Dat is hem. Oh, nice! Oké. Dat zijn echt nog best wel skills die Rick daar heeft ontwikkeld. Oké. Tada! Dank u. Oké. Kom maar aan. Denk je dat... Oh. 2 van de set. Oh, gewoon 4. Allemaal 4. Oké, ja. Ja, oh ja. Oh ja, dit was dit, ja.
Nu weet ik het weer. Nu komt het. Ik zeg het elke keer, maar dit is hem. Dit is de level from hell. Oké. Okay. Oh, Rick, je hebt gewonnen. Jij won de dance-off. Oh. Ja, ben ik het mee eens, hoor. Ik ben helemaal mee eens. Oké, 3 voeten. Oh, wacht. Wacht, laten we opnieuw beginnen. Ga erop snel. Wacht. Pardon. Laten we even groot. Doe jij 1 of 2? Ik doe wel 1. Oké. Okay. En... Jij moet hem neerzetten en duw ik hem omhoog, hè? Ja, oh ja, dat was het. En op. Dit gaat niet goed. Go! Dit gaat niet goed. Oké, wacht. Dit doen we nog een keer. Ja, ik denk dat het inderdaad was dat... Nee, oh, het komt terug. Bye-bye. Wat een enthousiasme. Wat een beukje. Gewoon hoppa. Let's go. Oké, ik denk dat het handig is als Rick nu een stap zet en dan zet ik ze neer. Dus 1, 2, go. 1, 2, go. Nee, 1, 2, go. Oh, dat is het verkeerde voetje. Oh, jij vond het vorige keer ook al zo moeilijk. Oké, luister. Het is dit. Ga maar af. Luister. Het is dit. 2 voeten. Whee! Luister. Oké, sorry. Het is 2 voeten neerzetten. Ja. En eentje. Dus 1, 2. 2. 1, 2. 2. En niet 1, uiteindelijk 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Ja? Oké. Okay. Ik begin wel met 1, begin jij met 2. Pardon. Nee. sorry. Oh, blijkbaar zei ik dude. Dus ik ben alweer af. Yes, ik heb gewonnen. Toch iets zo. Ja, oké, doe je 2. Go. Ja, doe maar. Oké, 1, 2. Oh. Jij zei 1. Oké, wacht. Kom terug. Oké, wacht jongens. Dit is moet echt... Nee, wacht nou, dude. Doe rustig. Gaat goed. Oh, doe rustig. Voorzichtig. Oké. 1, 2, nee! Ja, ze weer 1! Doei! Wat kan er niet op 1? Is het een stelletje amateur, zegt Tess? Ja, snap het. Maar dat komt omdat Rick niet luistert. Laten we gaan. Luister. Op 1, 2, go! Oké? 1, 2, go! 1, 2, go! Ja, ze 1, 2, go! Ik was nog niet gezegd dat we gingen beginnen voor het echt ging. Oké, jij met 2 voeten, ik met 1, hè? Ja. 1, 2, go! 1, 2, go! Oh, kijk, we doen het zo slecht, we krijgen zelfs uitleg. Oh, maar hier met een soort... Oh, nee, wacht, weet je, we doen het ook verkeerd. Oh. Okay, kom. Doe het weer hetzelfde als vorige keer. Kom, we doen het weer hetzelfde. Hier, ga staan. En 1, 2, go! Oké, ga jij maar lopen. Nee! Kom! Ja, we deden dit vorige keer ook al verkeerd. Maar we waren toen een heel eind gekomen, maar kom. Het is ons uiteindelijk ook gelukt. Nou, hou op met die tutorial, ik snap best hoe dit moet. Kom. Loop. Stop. Dude! Egoïst! Als je nou op het einde even blijft wachten. En dan krijgt Rick de schuld, zegt Tess. Oké, jongens. Hallo. Ja, ik ga wel aan de kant hoor. 1, 2, go! Nou, loop. Lopen door de regen. Lopen, ik kom eraan. Ja? Pak die muntjes hoor. Even wachten. Scoot. Ja. Nee, 2 erop, 2 erop, 2 erop. Ja, 2. Oké. Oh, thanks Anoukje voor de superchat. Thank you. Oké, ik ga proberen te lopen, ja? Loop. Oké, dat doe ik nu met 2 voeten. En go! Oh, wat een souplesse. En draf. Oeh, draf. Draf. Doei! Ik wilde niet.
Ik kreeg duimpjes goed genoeg. Oh, oké, wacht. Rick toch, luister eens, ruim maar eens. Al 5 minuten bezig met deze. Nou, vorige keer was het een 30 minuten, denk ik. Toen hebben we ook zo gelachen. Oh, wat erg. Toen snapten we zelfs de tutorial niet. Eline Korsten zegt, loop, egoïst. Jongen. Oké, wacht, even een slokje water, jongens. Dit was heel intens. We moeten nog terug, hè? Oh, nee. En dan komt hij ook nog meedoen, die idioot. Mm-hmm. En hij heeft haast, hè? Hier, ready? Ja. Nee, dit gaat goed. Hoppa! Geoliede machine, dit. Loop door, vriend. Loop door. Hup, geen tijd voor dit. Oh, dat ging verrassend goed. Hij moet vaker mee. Nice. Oké, we hebben er nog... Hey, ga eens met allebei je voetjes erop staan. Kijk. Ja, we miste één voetje. Easy game, joh. Wat hebben we gezegd over dat het moeilijk is? Het is prima te doen. Wat is de bedoeling van dit spel? Geen idee. Verder komen. Verder komen. Levels halen. Let's go. Hey, ik pak precies de verkeerde kant. Oh. Hallo. Oh, sorry. Auw. Dat was mijn achterste. Hop. Ik ga even eens achteruit. Tuut. Ik ben er hoor. Yes. Oh guys. Oké, tijd voor een Maltesertje. Want dan ben ik weer lekker zwaar zometeen op de weegschaal. Als ik daar met Rick op sta. Ik voel dit aan mijn water. Dit wordt een stapelbednachtje voor jullie twee. Just kidding. Alinda zegt, ik moet nu echt leren voor Frans. Doei, nog veel succes, hè. En niet drinken en lachen tegelijkertijd. Thanks, ik ga mijn best doen. Doei, Alinda. Valerie zegt, ik lig in mijn bed en dicht bij blijven slapen. Mijn zus en zij moet slapen, maar ze kan niet slapen omdat ze mijn gelach de hele tijd hoort. Oeps. Oh. Even een slokje water, want dit was heel intens. Ja, very toch? Professional. We hebben al mijn stem kwijt. Jongen. En Melissa zegt, jullie zijn met een stel, zeg. Maar dat wist je al, toch? Hebben we deze nou ook gedaan? Nee, hè? Dat is sneeuw. Nee, joh, we zijn vorige keer zo lang met deze level bezig geweest. Dat ik helemaal moe was. Toen was het 22:30 s'avonds. Oeh, kijk nou. Het was ik moe. We zitten aan elkaar vast. Oké, nou, we zijn dus nu op een punt waar wij ook nog nooit zijn geweest. Dit is het enige wat we hadden gespeeld, die andere al. Oei. Oké. Au, zeg vriend. Ik kan er niet meer bij. Kom maar. Sorry. Ik dacht dat jij er ook op kon. Nee, niet als jij er... Ik kan sowieso... Ah, ik ben er. Ja? Draai. Oh, je hebt hem al gedaan. Oeh. Oei, genoeg. Oké. Is dit een pinguïn? Oh, hij heeft een pinguïn muts op. Kom, we gaan hem eruit lanceren. Ik zit vast. Oh, jee. Ruined. We moeten hier gewoon naar boven denken. Let's go. Screw de pingwing. Oei. Ik voel me nu net zo'n uitlaatsurfus. Was dit de bedoeling? Ja, blijkbaar. Hij zit op ons te wachten hier. Oh, Femke die zegt, ik vind jullie zo ontzettend leuk. Echt, dit maakt mijn dag. Oh, dat is lief. Okay, use the force and you can pull the switch up. Welke force? Gewoon elkaar. Oh, kijk, zie je? Ja, precies. Gewoon de touw. Oké. Ik ben nu net zo'n klein kind dat niet luistert, weet je wel. Ik wil niet die kant op. Nee, ik wil niet ik mee. Ik wil echt niet naar oma. Ik vind oma niet lief. We moeten, kom. Nee, oma voert me altijd allemaal groen terug. Ik wil niet. Kom. Ik wil niet. Nee. Nee, ik hou me ik goed ga vast. In het vuur als je niet komt. Nee, ik wil niet in het vuur. Nou, dan niet. Ik wil niet. Dan gaan we. Hoi. Nee, ik wil ook niet in de afgrond. Oké. Let's okay. go. Hey, ik ga wel mee. Braaf van de leen. Waar gaan we naartoe? Auw. Oh. Jij moet dat grabben, denk ik, hè? Oké. Oh, verkeerde been. Heb je... Oeh. Ja? Dan ga ik deze kant op. Getting here wasn't easy. Nou, het viel mee. Okay. Kijk, let op. Whee! Oh, nice. Oké, daar kom ik ook. Whee! Oh, leuk.
Ja, ik heb hem vast hoor. Oh, dat ging verrassend goed. Nou, we zijn echt professionals. Hoppa. Hé, hey, deze stuk. Ja, die fixen we met onze dinges. Met onze voeten. Oh, wow, hij is in één keer vet groot. Ik zei toch dat oma ons rare dingen voert? Pak hem. Oh, wacht. Pak die augurk. Pak die ballon. Pak die ballon. Lukt niet. Dat is te moeilijk. Moet ik hem per se pakken dan? Ik denk... Oh nee, ja, ik denk het. Het lukte mij niet. Oh. Oh no. En oma woont ook zo ver weg. Toet, waar heb je het over? Dit moet vaker gespeeld worden, vindt Isa. Nou, ik weet niet hoe groot deze game is. Ik heb echt geen idee. Maar ik ook niet. Ik weet ook niet of ik dit hierna nog wil spelen. Jawel, wij zijn vet goed. Kom hier, we gaan deze dingen pakken. Wee! Oh, pardon. Ja. Au. Wee. Deze gaat niet kapot? Oh, toch wel. Ja, jawel, je moet toch wel even ergens tegenaan beuken. Jee, schaatsen. Precies de verkeerde kant op. Maar mijne gaat. Ik ben helemaal misselijk van. Yes hoor, gelukt. Ze zien eruit als van die schattige poppetjes. Van die gele... Ja, ze heeft augurk gezegd. Oh, nog een keer. Waar is ze met haar oma? Ik wil niet. Ik wil Kom. Niet. Net als zo'n hond aan zo'n lijn, weet je wel. Je moet hier kakken. Ik wil niet op het gras is nat. Je moet. Ik wil niet. Oeh. Ik wil niet naar buiten, het regent. Oh nee. Ik moet er nog poepen. Ruined. Sorry. Ga, pak dat touw ook. Auw. Oh, kijk, onze voetjes in de... Auw. In de sneeuw. Zit hij nou aan de andere kant? Nee hoor, gewoon hier. Oh, rustig maar. Kom al. Oh jee. Got it. Kijk, we hoeven niet te glijden eroverheen. Hè. We kunnen natuurlijk... Oh. Ik ben er. Huh? Ja, muscles. Was ik bedoel skills. Wee! Hoppa, no problem. Oh, ster! Ik kom eraan, ik ster! Weet, Oh. Nee, dat was niet de bedoeling. Sorry. Ah, nee. Wat ben je goed aan het gamen, Marius? Thank you! Ik kom eraan. Dan gaan we. Ik ga nu mijn best doen. Ik was nog niet mijn best aan het doen. Ik ga nu mijn best doen. Heb je hem? Nee. Ik weet niet waar... Oh, haal hem eventjes. Oh, ja. Oké. Okay. Woejoe! Wacht, ik heb even een beetje vaart nodig, als haal ik het niet. Dat is nog niet zo makkelijk. Ja, wat heb ik weinig vaart? Oi. Oh, ja, wat denk je? Ik kan niet zo snel... Zo snel vastpakken. Oké. Okay. Let's go. Wauw, zegt hij van mij. Ja, ik heb hem vast. Ga maar. Ja? Ja. Kan je iets meer aan de voorkant hangen? Ja? Iets meer daar? Ik heb hem. Okay, wow. Nee, ik laat niet los. Ik doe het voetje voor voetje. Ik ga een salto maken. Ja, verder dan dit kan ik niet. Woehoe. Oh. Nee joh, laat die ster. Nee, niks, laat die ster. Dat moet vanaf deze kant. Denk je? Ja, denk het. Ik wil niet. Kan je niet... Oh, niet vallen. Hier, aan deze kant. Kan je... Oeh, kan je hier? Ja, weet ik. Ja, got it. Oh. Ja. Oh ja, we kunnen hier inderdaad ook naar beneden. Ella zegt... Hey Maris, je maakt echt keileuke video's elke keer. En vindt al je video's interessant. Oh, thank you. That's lief. En Meerte zegt, wat ben je goed aan het gamen, Rick. Ik ben trots op jou. Ah. Rick hoort niks. Rick is geconcentreerd. Wee! Hallo? Hoor je me nog? Wie, ik? Ja? Ik hoor je de hele tijd al niet. Hé, kijk nou. Kijk deze trucs. Ja, maar ik ben bang dat ik hem eruit schroef als ik te ver ga. That's what she said. Oké. Okay. Oh. Wat kan we erin doen? Let's go! Netjes hoor. Ja. Goed gedaan. Ja. Up. Oh, wow. Oh nee, ik ging scheef.
Oh, goed gezien. Ik had hem. Ja hoor. Lekker je hebt iets aan mij. Nou, we zijn echt super goed bezig. Wat een team. Hey. Lieve zegt, wat doen jullie trouwens opeens weer op mijn beeldscherm? Ik probeer mijn kunstgeschiedenis te maken. Ja, sorry, oh, dat weet ja, ik lastig, niet. Sorry. Oh, en Sophia zegt, wat ben jij slecht aan het gamen, Maris. Oké, ik ga weer beter mijn best doen. Kom, let's go. Nou, ik vond het toch redelijk goed gaan. Wacht, ik moet er even tussen. Ja, rustig. Ik moet even deze kant op. Oh, kijk nou. Maar, dit was even... Waarom gaan dit soort dingen in één keer goed? Ja. Oké. Ben je er klaar voor? Oké, nee, wacht. Neem nog even één slokje water. Oh. Annelien zegt, ik ging ook echt stuk om die... That's what she said. Gewoon ergens random in de achtergrond van die villa-vlog. Ja, mooi. Go! Okay. Go! Oh. Go, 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 go! Mooi, jongen, gaan hard! Oké, remmen. Oh, lekker ging dit. Nee, kom. Nee. Oh. Hier. Ja, hier. En go! Go! Boost! Ja. Teamwork. Ja, dit gaat echt heel lekker. Toch wel handig dat die dat koord, zeg maar, de ene keer gewoon wel dat je er doorheen kunt en de andere keer... Ja, inderdaad. Oh, we moeten hier denk ik heen. Au! Oh nee, ik heb hem. No nice. Problem. Lekker. Dit ging super goed. Moeten we daar wat mee? Oh, dat is de nieuwe augurk? Ik denk het, ja. Nou, dan is het niet meer echt een moeilijk verboden woord vanaf dan. Nou, als we hem toch niet meer hebben. Oh. Ik wilde die ook. Ik had hem ook vast. Oké, we gaan hem weer spinnen. Die vind ik sorry. Leuk. Doe jij het? Ja. Ik boor mezelf uit de grond. Oh, we vinden goud, jongens. heb je jezelf opgehangen? Je ging niet helemaal goed, jongens. Nee, ik zat nog vast boven, sorry. Kom mee. Thank ik red je wel. Ik ben blij dat ik aan je vast zit. Dat maakt het wel iets minder gevaarlijk voor mij. Waarom moet dit zo moeilijk? Ik weet niet, je had het ook makkelijker gekend. Kan jij nog een stukje die kant op misschien? Kijk, dan kan ik ook. Kijk, en nu naar beneden lopen? Thank you. Zwaar. Dat gaat heel zwaar. Ja. Oké. Okay. Oh, kom. Ik red je. Kom. Oh. Zo, hoppa. Ik leef nog, jongens. Het gaat nog goed. Epic save. Voor jouw oma je groente. Mijn is snoep namelijk. Nou, ik weet niet wat deze oma ze voert, maar gaat niet goed. En nu? Ja, goeie vraag. Had je erop moeten zitten? Wacht even. Ik had even niet gekeken wat er gebeurde toen we dit ding deden. Ik was even met de chat bezig, sorry. Ja, ik denk Oké, ga erop. Ik hou toch al deze vast. Ga ik erop? Rosanna zegt, als je deze reactie leest, wil je dan zeggen, hey. Komt u maar. Oh, je moet wel meelopen. Oh, ik moet wel mee. Oké, nog een keer. En erop. Ja. Go. Ik ben mee. Kijk, ik kom... Ik maar weer wat hoor. Oh, chips. Oh, dat was niet slim. Oeps. En nu? En nu? Hoe krijgen we dat liftje nu weer naar beneden dan? Oh jongens, we need big brains. Ja, ik ga erop. Ja, ik zit erop. Let los. Ja. Kijk, let op. Oh, we kunnen natuurlijk deze even doen, hè? Of we en dan vliegen we zo meteen gewoon... Ja, is goed, doen we dat gewoon. Slingeren we gewoon naar de overkant. Oké. Dit valt allemaal wel mee. Oh, ik zit er precies net naast de tollen. Hoppa! Ja, doe maar stoer. Die van mij doet het niet. Oh, ik moet de andere... Oh, ja, vrouwentechniek, hè? Gaat goed. Oké. We moeten moeten we met het liftje? Ja. Sorry. Nee, is niet erg. Ik ben mezelf zo fanatiek. Oeh. Oké,
En bam. Ja, hij komt er weer aan hoor. Yes. Oké, Annelien zegt ik ben zo weer terug. Oké, tot zo. Ja, klaar voor? Ja. Oh, wacht, ik moest loslaten. Oeh, net op tijd. Hey. Oh, ben er. Easy game, easy life. Nou, dat ging echt heel goed. Dit ging iets minder goed. Oké, we zijn er. We zijn er. Oei. Oké, laat mij maar weer bungelen. Ik ga. Oeh, dit is best wel haast, zeg maar. No problem. Wow. Tenzij we er nu invallen, want dan kunnen we het niet nog een keer doen. Nou, zo. Ik moet zeggen, het gaat nog verrassend goed. Kijk, ik heb ook een ballon. Oh, ik wil mijn ballon niet loslaten. Oh jee. Ja, go. Oh, chips. Oké, je moet snel zijn. Go. Ja, oeh, snel. Let's go, Jack. Ja hoor. We zijn er. Ja, we zijn er. Trekken. Ja. Maris en techniek. Niks niet vrouwen en techniek. Oh, sorry, Ilona. Je hebt ook gelijk. Ik ben eigenlijk ook best wel goed in techniek. Wat zei je dat dan? Ja, omdat ik natuurlijk weer de verkeerde kant op zat te schroepen. Oh. Vrouwen en techniek. Maar dat Maris en techniek. Het is gewoon links en rechts. Dat is, was het probleem hier. Heel moeilijk. Oké, let's go. Komt door de controller. Ja, daar lag het aan. Stop. Ik kan niet. Oh, kom. Kunnen we hier nog allemaal dingen. Oh. Wat wil je er doen? Ja, maar ik wil niet zomaar de afgrond doen als we daar niet moeten wezen. Wat doe je nou? Ja, ik liet me gaan. Waarom? Ik wilde dat niet. Omdat ik dacht dat je daarheen wilde. Nee, ik wilde juist hier het bochtje om te kijken of er hier misschien nog wat zat. Oh, dat was niet de kant waar je heen ging. Nee. Maar er zit niks. Kom, druk op die knop. Nee, maar wat is dit dan? Ja, daar gaan we nu heen. Dan moet je eerst op de knop wat drukken. Wat is dit? Waar is hier? Nee, okay, druk naar... Sorry. Dude. Ga naar... Oh, oeps, verboden wordt. Druk naar gewoon op die knop. Zo. Oké. Als jullie die robots niet even tussendoor customizen met items uit de Game Store, dan heeft het verzamelen van die muntjes niet zoveel zin. Want er zijn maar 8 levels. Ah. Oh. Oké, dan gaan we nu die muntjes in doen. Hé, wat een harmonie van 94. Ja, dat ging ook echt goed. Dat ging echt heel goed, ja. Oké, maar hoe gaan we nu die customizen? Ja, goede vraag. Oh, er zijn inderdaad nog maar 3 levels. Oh. Oh, dat gaat snel. Oké, waar kunnen we customizen? Ik weet niet of dat hier kan. Ik denk dat je dan terug moet... Oh. Oeps. Nee, deze hebben we toch al gedaan. Pardon. Mijn fout. Misschien kan je bij hem customizen. Nee, doe een back to lobby. Exit to lobby. En dan? Gewoon up, eruit. Back. Oh, back. Ik heb al op oké gedrukt. Maar hoe dan? Ik heb het gezien ergens, maar... Mijn controle blijft ook maar trillen nu. Niet vechten onder het ruzie maken. Oké. Oké, hoe komen we bij de customize? Weet iemand dat? Wacht even, Rick die nodigt mij weer uit. Waar... Mijn controller blijft ook maar trillen. Ah, daar ben ik weer. Wat? Nee, we gaan niet de training doen. Weg. Nee. Mijn controller blijft trillen, hè? Ja, we gaan wel snel even die game... Doet die van jou dat ook? Nee. Oh, het is klaar. Jongens. Dat was echt... Echt de hele tijd. Oh, man. Oké. Waar kunnen we customizen? Ja, ik denk dus niet dat dat hier kan. Ik heb geen idee. Misschien bij hem. Nee joh, natuurlijk niet. Dit is gewoon de volgende level. Nou, hij bungelt hier maar wat. Oké.
Misschien dat ze zo meteen reageert waar ze dat kan doen, want ik wil dat ook wel even weten. Ik doe een challenge gezien, voor maar... je dat je deze reactie hebt gelezen, maar ik mag niks anders doen dan dus bekijk deze reactie. Oké, ik heb hem gezien. Nee, 8 levels. Er zijn nog 3 levels te gaan, ja. Ik dacht dat er meer levels waren trouwens. Ik heb geen idee. Het leek erop dat het er maar 8 waren, maar... Het zal. Ik heb geen idee. Maar ik zeg in plaats van doe het grappie. Dat zeg ik echt nooit. Grappie. Google maakt me nog niet wijzer. Ik zoek even verder. Oké. Ja, want we hebben nu superveel muntjes. Dus we moeten er wel wat leuks mee kunnen doen nu. Maar waar? Ik kom er ook aan. Oh. Try to cut 3 woodblocks. Woodblocks. Ik kom eraan getrippeld hoor. Moet ik ook wat doen? Ik heb geen idee. Oké, ik deliver de blocks. Oh. You had one job, Maris. Daar was ik ook niet goed in. Oké, ik doe wel gewoon niks dan. Oh jee. Ik heb geen idee. Ik moest er 3 doen, toch? Oh. Oh, dat nee, was ging goed. Ging goed. Ik gooide al die blokken van de baan af. Omdat ik niet wist wat ik moest doen. Ik zit hier. Ik kom weer terug. Ja, ik dacht misschien zit er verderop ook nog wel een zaag. Kan ik helpen? Want ik voelde me nutteloos. Maar nu sta ik hier. En vervolgens heb ik, oh no, al die blokken hout de afgrond ingegooid. En dan ga ik zelf ook nog. Oh, misschien bij options. Nee, bij options, daar had je... Oh, ja, we hebben alleen back to lobby, we hebben geen options. Nee, ik weet het ook niet. Oké, ik heb een ballon. Ik ook. Hier op ik. Grab the wood blocks. Oké. Oh, we hebben ook grab the wortel. Oei. Ik denk, hè, dat dit niet goed gaat, of wel? Grab de woodblock. Maar. Wat? Hoe? Wat? Moeten we hem erin gooien? Ik weet het niet. Ik had wel een woodblock te pakken. Oké, je wordt er niet ingezogen. Oh ja, kijk. En toss it into the collector. Hop. Als ze nou die baan nog even iets langer hadden gemaakt, dan had er niemand daar hoeven staan om dat te doen. Dat was wel handiger geweest, hè? Maar ja, die mannetjes die hebben graag dit als werk. Wanneer Fall Guys, vraagt iemand. Nou, oh, nee. Daar word Rick echt woest van dat spel. Nee, dat ga ik echt niet spelen. Daar word ik echt zo chagrijnig van. Ja, ik vind het op zich wel leuk. Maar jij wordt er inderdaad echt chagrijnig van. Rick vindt het echt niet leuk. Ik vind het echt verschrikkelijk. Maar op het startscherm staat, als je uit de game gaat, options. Ja, maar dan kan je alleen het geluid en zo instellen. Dus niet tijdens de game. Dus daar zal het niet zijn. Hoe ben je eigenlijk op dit spel gekomen? Ja, geen idee. Hadden we het gewoon via Steam aangeraden gekregen of ja, zo? Volgens mij was ik op Steam aan het zoeken naar co-op games. Oh, ah! Ja, hè? En toen kwam deze voorbij en toen dachten we, probeer het gewoon. Het zag er wel schattig uit. Ja. Het is ook nog niet zo heel oud volgens mij, dit spel. Ik denk dat ik weet wat we moeten doen. Ga jij maar daar staan. Ik bevind me naar de zagerij. Ik ga ze namelijk zagen. Ik denk... Kijk, ik denk... Hoe gaan we dit doen? Ik ga zagen. Ja, dan moet ik hem vangen. En dan doe jij ze zo... En dan kom jij hier naartoe? Dat ding in. Dat is natuurlijk ook nog eens een keertje zo, ja. Oké, ik ga wel rennen, ja? Oké, is of zagen? Oké. Los. Oh, kan niet. Ik moet nog meer zagen. Nee, je moet het zelf doen. Oh, wacht. Hou man is gewoon vast. En dan... Ja joh, hou man is gewoon vast. Maar ik kan er echt niet af. Ik kan alleen maar zagen. Ik hou hem wel tegen hoor. Nope. Ik heb maar 1 taak. Dat is zagen. Nope. Ruined. Ga er gewoon weg. Nee, maar lukt dus niet. Hoe laat ik dit los dan? Ik kan het niet. Ik hou het niet langer. Ja, maar ik kan er niet af. Oh, ik ben eraf. Oké, misschien kon ik er dan toch wel af. Wacht, ik kom eraan.
Oké, nee, dit gaat niet goed. Ah, waarom is het zo moeilijk? Uh-oh. Nee. Oké, moet ik daar gaan staan? Waarom? Het lukt me niet. Het probeer anders te lopen in plaats van te glijden. Ja, oké. Okay. Yes. Ja, let go. Hop. Oeh. Oh, er was er maar eentje nodig. Oh, ik zag je, jongen. Oké, okay, ik had er niet zoveel hoeven zagen. Het viel mee. Ik zit vast. Ja, daar kom ik. Sorry, ik kom je halen. Oké. Okay. Maris, ik hou heel erg veel van jou en van Rick. Jullie zijn geweldig en blijf zo doorgaan, denk ik, of zo. Ah, lief. Lotte zegt, wel een vreemd concept hoor. Muntjes verzamelen in co-op als je ze dan niet kunt uitgeven. Ja, dat zal denk ik ook niet zo zijn hoor. Ik denk ook wel dat we ze ergens kunnen uitgeven. Maar waar? Ja, ik heb echt geen idee. Maar waar? Wow, deze gaat wel heel hard. Muntjes! Oef. Oké, kom. We gaan nu kijken waar we ze kunnen uitgeven. Bij options hebben we niks. Ik weet niet, ik kan options niet doen. Ik kan alleen maar back to lobby doen. Oké. Okay. Waar zouden we dan iets kunnen doen? Want je moet iets met die muntjes kunnen. We hebben al 502 muntjes nu, denk ik. Zodat die muntjes niet... Oh, sorry. 483 ja. Staat er bij mij. Oh, bij mij staat er 504. Oh? Oh, verzamelen we onze eigen muntjes? Ja, of misschien omdat die van jou van de vorige keer nog was? Nee, weet het niet. Omdat jij toen de player 1 was? Ik weet het niet. Kijk, nu begint het weer lekker moeilijk te worden. Uitgeven in single player mode. Het was maar even te makkelijk. Ik weet het niet. Ik heb geen idee. Oké. Okay. Wat moeten we doen? Kunnen we niet bij deze gast customizen? Lotte zei net dat je in single mode kan customizen. En die kan je dan gebruiken in samenspelen. Ah, kijk. En daarom verzamel je waarschijnlijk je eigen muntjes. Dus ik heb er meer. Oké. Okay. Got it. Oh. Oh, we zijn vet goed geworden. En wij zijn vet goed bezig. Zo, ik was eventjes helemaal onder de indruk. Jij niet dan? Ja, dat gaat echt geolied, hè? Kom. Kom mee. Wie dat is. Nog meer muntjes. Oké, ga jij maar zagen, want ik vond dat voor... Waar ga jij heen? Sorry. Waar ga jij naartoe? Oké, ga jij maar zagen, goed? Dan ja, ga ik goed. Hier... Oeps! Oké, moet ik zagen? Nee, ik... I can do this. Wat doet dit? Oh! Oké, ik kan hier blijkbaar... Oké, ik zet hem eerst zo, want dan komt hij naar deze kant toe. Ja, dan zagen mijn vriend. Switch! Moet je misschien de hele tijd heen en weer switchen? Ja, maar ik moet nu snel daarheen. Nee, dat ga je toch niet redden? Oh, nee, ik zie het. Doe hem gewoon de hele tijd heen en weer. Oh. Is dat handig? Tot Oh, tot... dan ga jij naar daarheen. Ja. Oké, okay, ja, dat is inderdaad wel logica. Oké. Okay. Oh, deze gaat nu ook de andere kant op. Sorry, ja. Kijk, nu niet meer. Oh, dus moet je hem dan weer opnieuw zagen? Is die andere gewoon kwijt? Oké. Oké, laat los. Laat hij die los. Hoe laat hij die los? Ja, dat lukte mij dus net ook niet. Oh, wacht. Ik heb hem. Oh, nee. Oeh, dat scheelde niet veel. Switch. En... switch. switch. Ja? Kan ik hem loslaten? Durf niet. Lekker. Hoppa. Lekker bezig. Nice. Ik zit wel klem trouwens. Ik weet een leuk spel voor jullie. Little Big Planet. Hebben we dat niet wel eens gespeeld? Ja. Dat zegt me wel wat namelijk die naam. Oeie. Yeah. Oh, mis. Ik kan niet bewegen. Ah. Hey, waarom ging je niet in? Oh, ik liet hem niet los. Oh, dan gaat hij ook niet open. Oh, dus oké. Okay. Kijk. Oké.
Ja, ik sta er klaar voor. Grab. Wat doe je? Die van jou moest in de andere kant. Oh. Volgens mij ging mijne ook mis hoor. Maar ja, die van jou ging er ook niet in. Maar ik wist ook echt. Oké, nu gaat het goed. Mijn been is stuk. Kijk. Het is mijn andere been. Oké. Ja, nu gaat hij goed, ja? Nu gaat hij goed. Wat deed ik daar nou? Oké. En go. Ja, ready? Ja. Hop, die kant op. In die buis. Hoppa. Had jij hem? Ik wel namelijk. Oh. Ik denk dat ik hem te vroeg losliet. Ja, volgens mij had ik hem. Ik dacht dat ik hem had. Ja? Ja, okay, doe maar. Ja, ik heb hem. Oké, die kant. Weet je zeker dat we dat moeten? Ja. Ja, ik had hem. Ik had hem ook. Nice. Lekker. Lekker bezig. Oké, wat moeten we hier doen? S of C. Ze draaien nu. Welke draai ik? Wat beweeg ik? Oh, ik beweeg die verticale banen. Oké. En jij beweegt denk ik de horizontale banen. Oké. Hij staat nu goed zo. Dit kunnen wij. En dit gaat goed. Dit gaat goed. Hoeveel moeten erin? Eentje? Vast wel, toch? Nice. Makkie. Heel makkelijk. Easy game. Zo. So. Let's go. Wat? Wat zie ik hier allemaal, Ilona en Lotte? Wacht even hoor. Wat? Wat? Iemand zegt hier... Ik zit even te kijken. Straks zijn jullie uitgespeeld om 9:15. En daarna een kletstream. Oh, lekker. Yes, ik heb hem. Maar wat zitten Ilona en Lotte? Ja, ik zie hier... En wanneer die zijn winactie gaat doen, zie ik hier ineens voorbij komen. Dus het duurt weet, lang, hè? Het kan nooit wel goed zijn, dit. Nope. Oké. Het gaat nu wel goed, trouwens. Hij is minder moeilijk nu dan dat heftige stuk van net, hoor. Dit is goed te doen, zo. Dat met die voetjes net was echt big brain. Oké. Echt, dat wordt echt... Hier, ik geef hem door aan jou. Kom maar. Los! Ja? Was hij raak? Nope. Ik was denk ik net te laat. Oh, sorry. Nog een keer. Ruined? Oké, nog een keer. I can do this. En... Go. Ik heb hem. Los. Ja. Mis. Te laat. Oh, hij ging net zo goed. Ja. Hoezo ga je dit nou niet meer goed? Oké, nog een keer. Nu ga ik het goed doen. Ja, nu deed ik het fout. Jij deed het goed. En... Hier. Ja. En... Ah, te vroeg, sorry. Auw. Oké, nog een keer. Ja, klaar voor? Zijn je niet echt nog een seconde geleden van het is makkelijker dan dat het... Ja, stil. Hier, go. Weer te vroeg. Hij beukt gewoon tegen die buitenkant aan. Dat is volgens mij gewoon wat er gebeurt. Nog een keer. Nu gaat hij goed, jongens. Nu gaat hij goed, let op. Oké. Ik geef het op. Dit ging niet al te best. Oké, nog een keer. Waar is
Gaat het? Ja. I can do this. Hier, pak hem. Hup, in die bak. Ja, lekker. Ja, je moet gewoon echt langer wachten dan dat je denkt. Oké. Geef me dat ding. Ja. Drop het. Oh, nice. Oh, we hadden hem. Oh, we zijn er nog niet. Muntjes. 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 Yeah, lekker. High five. High five. High five. Yay. We zijn zo goed bezig. Jullie kunnen het, zegt Sarah. Ja hoor, we zijn het gewoon. Ze laat het gewoon vallen hoor. Oh, wat erg. Je moet ook nooit zeggen dat het in het begin zo moeilijk was, want het nu zo goed gaat. Hè? Want dan krijg je dit soort dingen. Het is altijd. Je moet het niet jinxen. Wat voor harmonie hadden we hier? Oeh. Ai, ai, ai. We beginnen elkaar minder aan te voelen, denk ik hoor. Oké. Okay. Let's go. Waterlevel. Hey, deze doet me denken aan ons fietsspel. Ja, inderdaad. Wij hebben een spel waarop je nou ja, fietst. Dat is echt gewoon de hele game. Je fietst dan van een berg af. En dat ziet er dan ook een beetje zo uit. En dan heb je dus van die challenges dat je onderweg dan niet zo vaak mag vallen en zo. En dan proberen we elkaars record te verbreken. Dat is ook echt de hele game. En je unlockt skins voor je fiets. Het klinkt nu wel saaier dan dat het is. Het is eigenlijk ook een heel saai spel, maar het is stiekem ook wel leuk. Want het is best wel mooi. We gaan af en toe gewoon even fietsen op de Xbox. Even een bergjap. Hé, hey, Marissa, dat kan je goed gamen. Thank you, Melissa. Oh. Oh, we zitten weer aan elkaar vast. Oh, wat hebben we voor knakworstboot? Beefyboot. Wat is de bedoeling? Oh, oh. Tapdance. Ik doe het gewoon met één pootje. Oh, het moet gewoon wel zo. Ik doe tapdancend. Or am I tapdancer? Oké. Moeten we daar die deur niet door? Oh, hij gaat wel stellen. Well done. Now you are ready. Oké. Let me drop down the gate for you, by the way. Oké, duurt lang. Niet te veel kletsen. Let me go. Good luck. Thank you. Niet zo lang kletsen. Mario vibes bij dit level. Ik verwacht nu grote blauwe pinguïns en schildpadden. Ja, en die vervelende vissen die uit het water springen, toch? Die zijn toch ook bij Mario? Ja. Oeh, hoi. Let's go. Oh-oh. Wat is er? Oh-oh. Nou, ik had het idee dat er een waterval kwam, maar het viel mee. Kijk mij hier nou stappen voor mijn leven. En alsnog drijf ik weer als een zielig klein kind. Papa, wacht op mij. Rustig aan, ik heb geen haast. Er weer achteraan. Oh. Hey, Ayamir, mijn boot is broken. Oké, okay, we nemen hem mee, goed. Ah, maar hij staat zo dichtbij. Hij kan ons helpen. Oh, dat is wel handig. Dat is dan wel, kom, we nemen hem mee. Ja, dan dumpen we hem daar in die hoek. Oké. Okay. Oh. Oh, rustig. Ja, ik was al bijna bij de poort. Let's go! Je moet dus voor ram op die stick. Ja, echt hè? Een hele stick van deze controller is al stuk. Stop. Dit gaat niet goed. Jij moet even die kant op, naar links. Kijk. Ja, gaan we hem hierin prakken? Bye. Juist, als je stapt, ga je langzamer, geloof ik. Ja, we proberen dat ook al een beetje, maar... Nice. Ik ben niet zo goed in langzaam. en dan op een of andere manier... Is Rick ook wel weer sneller dan dat ik ben dan of zo? Oh, ja. Kijk, met van die grote stappen ga je inderdaad sneller. Ja, je hebt gelijk. Hier is een waterval. Weet je waar dit minuut aan te denken? Aan die waterattractie van de Efteling waar we in zaten. De piranha. Ja, leuk. Oh. Nee. Sorry. Daar moesten we niet heen. Ik wist niet dat dat ging gebeuren. Daar moesten we niet heen. Moeten we die ster nu nog een keer pakken? Nee, hè? Oké, wacht. Er zit een hele sterke stroming. Oh, dit is echt lastig. Oké. Er zit echt... Je kan niet langs die waterval, want daar zit te veel stroming. Kijk maar, dat lukt niet. Zie? Dat... Oh, dat gaat wel. Oké, ik heb niks gezegd. We gaan gewoon hier langs. Oh, nee.
Nee, wat doe je nou? Ik doe niks. Vriend, don't. Oeh. Oh jee, ik word nu ook al deze kant langs. Ja, ik ben aan het stikken voor mijn leven. Dat ging maar net goed. Ik heb geen idee waarom je van mij ineens die kant op ging. En Melissa die zegt, Rick, wat zit je haar mooi. Aw, dank je. Ja, wat een complimentjes. Wat lief. Welke controllers gebruiken jullie eigenlijk? Wij gebruiken gewoon een PlayStation controller. Die hebben gewoon aangesloten aan de computer. Dat speelt wat makkelijker. Oké. Okay. Kom, we nemen hem mee. Die kant op. Die kant op. Jongens, ik heb vanavond helemaal moeie duimpjes. Oh jee. Hoe gaan we dit doen? Hoe kan dit goed gaan? Kijk, zijn boot fikken ook, joh, in dat water. Oké, wacht. Nee, dit gaat goed. Wacht. Dit ging goed. Ik moet gewoon even stappen. Stappen. Zeggen, nou, ik vind de controls van deze boot maar een klein beetje vreemd. Een klein beetje vreemd. Rick doet het ook altijd weer fout. Luister naar Fris. Hoezo? Dat gaat toch goed? Ja, ik vind ook dat we het goed doen. Oh. Maar is die game nog steeds slecht? Nou, oh, zo sad. Sad times. Sad me. Oh. Ja, we hebben het gewoon gehaald, joh. Ja, we zijn echt vet goed bezig. Dat is het spel makkelijk. Ja, het gaat goed. Niet zeggen, hè, want dan komt er nu natuurlijk weer een heleboel ellende. Ik hoop juist dat het nu echt super moeilijk wordt. Oké, bye. Kan ik je ook slaan vanaf mijn blok? Oh, auw. Oké, pak dit ding. Oeh! Sorry! Het spijt me. Het is niet erg. Oké, dit wordt weer zo'n vervelend stapding. Ja, ik wacht wel eventjes hoor. Ik wacht even totdat je uitgevallen bent. Ja, kijk, zie. Nee, wacht! Waarom? Ja, en jij moet nu? Nee, ik. Oeh! Ja. Oh, hoe dan? We waren zo dichtbij. Oké, nog een keer. Go. Ja, daar gaan we dan. Ik denk dat ik het wel haal. Of net niet. Dit was echt... Kantje boord, hè? Oh, wat een teamwork! Yeah! Jee, dat hebben we echt zo goed gedaan. Hé, hey, we komen weer in het cactus-gedeelte. Oh, gelukkig. We hoeven die niet weer open te doen. Eraf gebippet! Oh nee, ik ben er ook weer eraf gebippet. Hoe dan? Ja, omdat ik gewoon de chat aan het lezen was in de tussentijd. Okay. Dat is niet handig. Oké. Af en toe... Ik wacht wel even hoor, met mijn ballon. Af en toe voel ik me ook zo dronken met het poppetje. Dus ik ben... voordat ik een keer ergens opsta. Oké, ik ga hier een keer slaan. Let's do this. Ik wil niet. Waarom kijk je zo sad? Ja, omdat we ze buntjes niet uitgeven. Ik word er ook sad van. Bips hem eraf. Ik ga mijn best doen. Maar, wow! Oh, help me, liefje! Help! Kan je me helpen? Dat is niet mij helpen, liefje. Dit kan niet. Ik kan je niet pakken, dus het enige wat ik kan doen is je een beuk geven en terug erop beuken, maar... Oké, doei dan. Ik ging ook echt zo met mijn kin op die berg. Oh, ik heb hem. Oh nee, we moeten dit nog een keer doen. Ja, ik was er al bang voor dat dit zou gebeuren. En dat we dan nu nog lastigere zouden hebben. Oké. Ik doe even een stapje opzij. Oh, oopsie. No! En nu? Ja, ik dacht, ga ervoor. I really love... Nestlé Crunch! Oké, zal ik hier gewoon anders een beetje blijven stappen?
Dan kan jij deze kant op komen lopen. Kijk, dan doen we gewoon... Ja, doe maar. Ik moest even... Niet... Mijn brein moest even nadenken over... Ja, oké. Je moet niet kleurenblind zijn met dit spel trouwens. Want dan heb je geen idee wat je moet doen. Oeh, dat scheelt echt heel weinig. Ja, ja. En nou ik? Lekker! Oef. Nou. Goed gedaan. Nice. Okay. Ja, we worden helemaal goed in de controls. Hoppa. Oh. Nee, sorry. Dat soort dingen moet je ook nooit zeggen, hè? Dat is wel slecht. Kijk, dat is... Allebei. Ah, ik weet ook niet... Oh, hij gaat hier ook gewoon heel hard. Nou, even. Waarom is dit zo moeilijk? Ga aan de kant. Laat mij deze geluid. Hij gaat wel schuin. Dat is echt heel moeilijk. Ja, yeah, got it. Oh, help. Ja, gelukt. Yeah. Yeah. Ik ben er klaar voor. Yes, let's go. Vervelende stapdingen. Die twee van die vervelende stapdingen. Oh nee, nu weer die vervelende stapboot. En weer zo'n gast. Wat doen jullie toch allemaal met die boten die in de fik vliegen? Ze zijn gewoon niet zo heel goed gemaakt, die bootjes. Nee, dat komt omdat je er zo hard op moet stampen. Het vliegt zomaar van in de fik. Dat is ook geen goed idee. Zullen we hem gewoon dumpen in die waterval? Wat wait? Auw! Huh? Oh, misschien zegt hij wacht. Oh, misschien was het daarom net stroming bij de waterval en toen ineens niet. Misschien moet je verwachten totdat de stroming minder is. Kijk, wacht, zegt hij. Even terug. Kijk, we laten hem gewoon gaan. Doei. Bye bye! Kom, we gaan weg. We haten die gast. We laten hem gewoon af. We moeten hem helpen. Oh, hij is alweer hier hoor. Hoe kom je nou weer hier zo snel? Ja, dat zijn mijn oneindige hoeveelheid kapotte bootjes. Thank you for being here. Hij vindt ons nog steeds aardig. Oké, kom. We moeten hem nu niet weer de waterval in duwen. Go. Oh. Yes. Die bootjes zijn van marshmallows. Wacht nou. Help. Wat doe je? Ja, ik red mezelf. Oef. I can do this. Ging maar net goed dit. Oh, ja, echt. Maar wel netjes gedaan hoor. Ja, het is gelukt. Hoppa. Netjes. Oké. Die bootjes van marshmallows of kaasblokjes. Ja, ik vind beefy worstjes in het geel. Dat ziet er niet best uit dan. Nee, dat komt omdat het zo lang in het water ligt. Dat ziet er gezellig uit. Ja, heel doei. Woei. Uh-oh. Oké, chips. Welke kant gaan we eerst? Deze? Ja, ik doe wel... Jij doet mee voor spek en bonen. Ik stap, joh. Hoor, nee, we stappen. Je mist er één. Oh nee, pak jij die? Oh nee, nou kan ik niet kiezen. Oh nee. Wacht. Go. Nee. Oh, le suck. Sad times. Je ziet de stroming in het water. Dat gaat lekker. Ja. Ja, daar zaten we niet goed naar te kijken. De bootjes zijn van kaasknabbels. Dat vind ik de beste optie als je het mij vraagt. Challenge. Bye bye. Red jezelf. Oh, hij verbrengt helemaal. Zullen we hem gewoon meenemen? Kom. Gaat goed. Die kant op. Slow down. Careful. Ik overleef het wel. Jij niet? Oh. Oh, toch niet. Dan vallen wij er als eerste in, hè? Oh, wat erg. Waar is de augurken zijn terug? Ja, ik had ze al gespot, hoor. Hij heeft zoveel hoop in onze bipets. Oké. Slow down. Careful. Lukt dat? Oh, dude, wat doe je? Stop. Ja. Oh, nee. Oké, wacht. Dit is niet de manier. Hoe doen we dit? Ik denk dat we het goed doen. Alleen dat we even moeten wachten tot hij zelf een beetje in het hoekje omgedreven is. Ja, want nu zit hij klem. Be careful. Zal ik een keer voor?
Ja, dat is misschien een goed idee. Oké, kom hier. Kom hier. Kom hier, sheriff. Ik heb hem. Ja? Wat hebben ze ook op hun bootje voor bruine... Oké, dat was misschien ook niet het beste idee. Oh. Je moet ook niet zo snel achter me aan. Oh ja, dan doe ik het weer niet goed. Dus dan doe ik het elke keer niet goed. Hoe moet ik dat doen dan? Oké, ga zoals je het net deed. Ja. Om hem heen. Ja. Ja. Oké, en dan ga je om het hoek heen. Ja, snel naar boven. Ja, anders val ik in. Oké, en nu gewoon naar boven blijven gaan. Nee, naar boven, naar boven, naar boven. Be careful. Kijk. Kijk, kijk, kijk. Dat is toch precies hoe ik het al de hele tijd doe. Nou, oké, maakt niet uit. Het is gelukt, jongens. We zijn boven. Het is, dat snap ik rustig door, hoor. Zorg dat hij niet hier eraf gaat. Nee, stop, stop, stop. Zorg dat hij niet hier eraf gaat. Ik had je moeder, ik ga eromheen. Ja, alles gelukt, hoor. Zo. Kijk, zijn boot gaat steeds harder roken. Oh, we hebben 62% liefde vandaag. Gaat weer beter. Na die 40% van de vorige ronde. Ah. Zo. Dat was wel eventjes... Zo, maar inderdaad. Voor de mensen die vragen of ik Roblox heb. Nee, ik heb geen Roblox. Ik vind dit echt geweldig om te kijken. Maar ik moet gaan slapen. Heel veel plezier. Nog wel trusten, Marit. Zo vervelend. Ik zit bij een vriendin en zo te zien loopt het stream bij mij wat seconden voor dan die van haar. Oh ja, dat is altijd inderdaad. Ja, dat hebben wij ook altijd. Als we de stream aanzetten en dan op een ander apparaat ook, dan heb je wel eens inderdaad dat de ene het een paar seconden eerder of later is. Leila zegt, lees mijn bericht! AUB, je bent geweldig. Oké, thank you. Slapen Mila en Emily? Ja, als het goed is wel. Oeh. Ik durf niet. Go! Oké, doen we eerst links? Oh, kan ik kiezen? Oké, nu gaat hij lukken, ja? Ja. Ik gaat doe goed. Nu al mee voor spek en bal. Nee, die. Jij gaat nu voor. Die? Ja. Lekker. Beter. Oh, kijk, we hebben weer een ster. Hey, zelfs een ster erbij. Ik denk beter dan net. Lekker. Oké, dan... Gaat het goed, Maris? Vraagt Marisje. Ja, ja, het gaat goed, hoor. Als ik dit overleef in mijn bootje, dan gaat het helemaal goed. Yes. Ik denk dat we deze level weer bijna hebben gehaald, joh. Oh, ja. Ja, ze zijn nog steeds niet zo moeilijk als die met die voetjes op dat zwarte. Nee, maar echt? Dat was echt het moeilijkst. Of misschien werkt ons brein gewoon anders. Ja, dat we nu snappen hoe deze stomme popjes bewegen met de voetjes zo. We hebben hem nu door. Maar ik durf niks meer te zeggen. Want daarna gaat het weer helemaal mis. En dan ben ik weer stumper in dit spel. Yep. Ik kijk op de tv met haar mee, Ilona, zegt Melissa. Gezellig. Jullie zijn zo'n leuk stel, Marissa Lik, Rick. Marissa Lik. Oh, love you. Dat zeg ik hoor, dat typt het niet hoor. Thank you, dit. Lief. Dit is zo'n schattig spel. Ja, het is wel echt heel leuk. Ik denk maar alleen... we zitten nu blijkbaar in de laatste level. Dus dat gaat ja, lekker kijk, snel. Ja, kijk, daarna heb je wel nog allemaal moeilijkheden. Oh jee. Of moeilijkheidsgraden, hoe noem je dat? Maar dan heb je de level zelf natuurlijk wel een beetje gehad al. Ja. Nou, we gaan hem doen. The Sunset Ridge. Ik denk echt dat je gelijk krijgt dat we om 9:15 klaar zijn. Ja, nou, mooi. Lekker vroeg klaar. Kunnen we een keer op tijd naar bed? Gebeurt nooit. Gebeurt nooit. Wil jij deze doen? Ja, wat is het? Ik denk draaien. Oh. Oh, weet je zeker dat ik dit wil doen? Ja, tuurlijk. Dat kan jij. Oké. Ja? Denk dat goed? Ja, doe maar. Draai. Ja, oh nee, terug. Dan draai maar door. Ik wil die ster hebben namelijk. Ja, ik dacht dat je zo bij die ster kwam. Draai. Ja, lekker. Oh, sorry, spastisch stem. Moet ik die kant op? Draaien.
Ja? Hey, je hebt het goed geworden, die spinnenpoten van je. Hoppa. Oh shit, ik moet het ook doen. Oké, nou ik. Oh. Kijk, succes. Oké. Oh nee, doe rustig. Ja? Daar kom ik. Pioem! Oh yes, ik ben ja, goed. Ja, leuk geluidje is dat, hè? Ja? Heel voorzichtig. Oh, ja. Sorry. Ik heb jou niet eens één keer laten vallen. Sorry, ik had het knopje niet meer in, dus dat ging even helemaal loco. Ja, ik zag het. Ik lag in het trofee. Oké, pieuw. Nu snap ik waarom ik zo pieuw voorzichtig erop ga. I do not trust him. Kijk, je kan helemaal doorlopen. Ja. Hij is misschien makkelijker. Oh! Ah, kan je dat niet zeggen? Sorry. Oké, okay. Zal ik hem de andere kant op draaien? Ja, ik ben al deze kant onderweg. Ja. Go. Nee, dat loopt dood. Nee, dat terug. Gaat wel. Oh, oké. Okay. Kijk maar. Hallo. Oh, zweethandjes hoor. I did it. Tijd voor een dance battle. Oh yeah. Oh. Ik heb gewonnen. Ja. Yeah. Gebroken hart. Oh, sorry. Het spijt me. Waarom hoor ik hier geluidjes? Zit hier iemand? Nee, ik denk dat we deze kant op moeten. Ja, hier. Oh, nee. Speciaal voor jou. Hebben we weer voetenlevel. Hey, zit je nou aan de... Oh. Ik zat in de boom. Oké. Wat moeten we hier doen? Is dit gewoon lopen? Nope, natuurlijk niet. Ik heb je even nodig hier. Ja, ik denk dat jij via deze kant moet. Of niet? Nee, ik denk dat we dit weer om en om moeten stappen. Oh, maar dit is alleen maar voor... Oké, maar dit gaan we doen. Ja... Ja. Ik snap mijn brein het blauw-rood gewoon niet meer. Wanneer moet ik? Rood. Oké, weer terug. Rood. Het is echt... Ah. Ja? Jij? Oeh, jij? Jij? Ik? Woppa! Lekker! Goed gedaan! Nice! Het was eigenlijk niet nodig. Ik moet altijd zo lachen om jullie video's. Nou, gelukkig. Ja, kom ook hoor. Je gaat via de zijkant omhoog klimmen. Ik kom... Hallo! Hey, ik zie daar. Grijp die wortel. Ik zie hier nog meer van die Mickey Mouse... coins. Zijn dat iets soort van rabbits? Ja, geen idee wat het is, maar... Oké, deze feed ding is gaat nog goed. Want hij gaat niet klein worden als je er met te weinig voet op staat. Makkelijk. Oeh, zwarte balkjes. Oh. De switch is broken! Let me help you! Omdat iedereen vraagt hoe het gaat met Maris, vraag ik maar even aan Rick. Rick, hoe gaat het? Vraagt Roseline. Nou, ik heb me wel eens beter... Nee, dat gaat allemaal goed. ik mag niet klagen. Amelia zegt, misschien kijkt Emily en Mila ook wel stiekem op hun telefoon, net als ik. Nee, want zij moeten hun telefoon altijd beneden aan de oplader hangen van ons. We mogen ze niet meenemen naar hun kamer. Nee, want anders dan gaan ze inderdaad dat soort dingen doen. Yep. Hebben ze wel eens geprobeerd hoor, stiekem. Maar dat mag van ons nooit. Dan zijn ze de volgende dag zo niet gezellig. Nee, hey, deze gast, die staat hier ja, laat met hem lekker, twee laat voeten. Hem lekker, maar hij de mag maar met één voet erop. Ja, zoek het uit met hem. Doei. Sorry. Oké, okay. Kom hier! Wat is dit? Muntjes! Muntjes! En hoe gaat het met de kat? Ja, ook goed. Die ligt nu lekker te slapen. Dus we dachten, we laten hem even lekker in de woonkamer. Buk hem kapot! Hij gaat niet kapot. Door jou zeg ik ook altijd als het bijna niet lukt.
Ja, maar het helpt altijd zo goed, dat geluid. Wordt altijd, alles wordt er beter van. Uh-oh. Iemand zegt, ik kom net binnenvallen, maar ik snap nog niks van deze game. Nu we moeten gewoon samenwerken. Oh. Oké, ik heb nog helemaal niet zitten kijken wat ik moet doen. Nou. Ah, nee. Oké, wat moeten we doen? Wat gebeurt er als ik dit doe? Wow. Oh. Chill. Oké. Okay. Ja, sorry, ik was even aan het kijken wat ik ermee kan. Moet hij al nu daarin? Moest hij niet? Ja, hij ging uit zichzelf al lopen. En toen zat hij al in de middelste. En toen draaide hij per ongeluk zo hard dat hij perfect uitkwam. Dus het was gewoon... Easy game! Easy game, easy life. Easy game. Oké, let's go! Goed genoeg. Ik heb het niet eens... nooit zo makkelijk gegaan. Ik heb het niet eens meegekregen. Oh, ik zie de developers van die game al van... Oh, nee. Heb je weer van dat soort mensen? Ik zat gewoon... Tijdens het testen was het allemaal gewoon een uitdaging. En zei ik aan het spelen. En, Oh, pardon. Wij hebben andere uitdagingen. Ja. Überhaupt het leven. Ja, precies. Waarom doe ik mijn been het niet? Oh, verkeerde been. Oh, ik heb alle muntjes gemist. Oh, geen niet. Ja, helpt supergoed. Oh. Ging het nou goed? Oké, wacht. Wow. Ah, nee. Oh, oké, wacht. Oh, wacht. Ik moet eerst nog even deze. Banzai. Ja? Joepie. Why you be like this? Sorry. You hurt me. Waar moet ik... Auw! Sorry. Waar moet ik heen? Weet ik niet. Kan ik springen? Nee. Naar de andere kant gewoon, denk ik. Traf. Banzai! Bye bye! Nee. Nee, dat is niet... dat is niet waar ik heen moest, denk ik. Oh. Hoe kom ik nou ineens hier? Ja, je bleef per ongeluk plakken. Oh, ik zat mijn chat te lezen. Oh, kijk, jij springt ook echt veel hoger. Ja, doe het. Kijk. Kijk nou. Maar weet je wat grappig is? Oh, wacht. Volgens mij hadden ze het gemaakt dat het zo moest. Maar op de een of andere manier kreeg jij gewoon een klap van dat ding. En jij vloog er gewoon per ongeluk op. Dus weer arme developer. En ik was weer naar mijn chat aan het kijken. Dus ik heb het allebei de keren niet gezien. Je moet zo meteen maar even terugkijken. Ja, super grappig. Oké, ik denk nu alleen dat ik hier nu niet zoveel meer mee kan. Dus ik doe Jawel. Hem weg. Kijk maar, let op. Beuk hem. Zo? Ja, dat ja. Oké, dan laat ik hem nu los, ja? Dan ga ik hetzelfde doen. Doe hem. Ja, wacht. Komt aan. Ik ga klaar zijn voor de beuk. Wabba! Wabba! Ai! Au! Ai! Oh, bye! Pardon. Sappy. Oké, kom nog een keer. Joepie! Ja, lekker. Oeh, muntje. Oké. Okay. Oh. Nu moet het even eraf. Nog een keer. Oh, sorry. Spring. Oh nee, ik weer een goede timing. Nee, sorry, dit moet niet. Hé, hey, ster. Dit moest wel, dat was de bedoeling dit. Wisten we wel. Ja, oh. Oh jee, maar... en nu? Nou, gewoon nog een keer dit doen. Oh, ik moet er dan niet af? Oké. Oh. Dat is de bedoeling. Oh, je wil gaan beuken. Oké. Ga ik ook proberen bij jou, ja? Ja. Ja? Ja. Oké. Nee. Oh. Nee, te langzaam. Spring. Nu. Bats. Oké. No problem. Oh, gelukt. Yeah, we did it. Way. Auw. Auw. Oké, ik kom er weer aan. Niet je voet omhoog. Weet je nou wat we met die vogelverschrikkers moeten? Nee, geen idee. Misschien is dat dit voor straks. Oh. Oh. Oh, ik kan hem... Oh, nee. Ik kan hem alleen maar naar links en rechts draaien. Go. Oké, je moet echt heel hard... Ik moet hem zo moet... zorgen... Ja, ik weet hoe ik het ga doen.
Oh, wacht. Oh. Loop. Oh, hij is losgelaten. Ja. Ik zat heel hard te sturen, maar hij had hem niet meer vast. Oké, okay, nog een keer, nog een keer. En let's go. Oh, nee. Oké, okay, nog een keer, nog een keer, nog een keer. Oh, wacht, ik moet natuurlijk wat doen. Oké, okay, nog een keer. Oké, okay, nu gaat het goed. Nu ga ik het goed doen. Lopen. Oh, sorry. Hij had weer losgelaten. Oh. Oh. Ik heb hem nog. Oh, oh nee. Oh nee, hij had weer losgelaten. Waarom laat hij nou los? Oké, okay, wacht. Nee, dit is echt moeilijk. Ja, het mooie is, zometeen moet jij nog naar de overkant. Dat gaat natuurlijk helemaal niks worden. Doe het. Want ik kan dit echt niet. Je zag hoe... Ja, netjes. Ja, I did Goed it. Gedaan. Nou. Oh. Ja, iemand zegt ook in de chat, ik ga echt stuk om het geluid als die poppetjes lopen. Het is echt... Ja, jij kan dit vet goed. Oh, sorry. Oh. Nee, is niet erg. Ik ga graag dood. Nog een keer. Hey, oh, hij had bij mij nu ook losgelaten. Oh, ik ben er nog. Stil hier. Die van jou hield het nog lang vol. Ja, inderdaad. Oké, ik sta klaar, ja? Ik sta klaar. Oké, go, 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 go. Ik wil nog graag niet vallen. Hij is losgelaten. Het helpt als je je stick naar voren blijft duwen. Ja, dat doe ik. Hi. Oké. Okay. Kan iemand durven hoe vaak maar eens... Oké, okay, nog een keer zegt in deze stream. Nou, kan je nagaan hoe vaak het fout gaat? Hoe vaak we het nog een keer moeten doen? Nee! Nee, je moet ook even geduld hebben tot het die andere kant op gaat. Oh, ja, maar geduld heb ik niet, liefje. Ik kan niet zo snel schakelen. Oké, okay, nog een keer. Dus je moet pas gaan lopen als hij beweegt. Oh ja, dat is wel beter. Oh! Ja, doe hem recht. Ik heb een stukje geskipt. Doe hem recht. Ja, gelukt. Netjes hoor. Oh. Netjes gedaan. Ik heb gewoon een stukje geskipt. Nice. Did it. Goed bezig. Arme maar Rick, wat een vertrouwen. Nee. Ze heeft weer geskipt hoor. Weer. Weer die vervelende creatchick. Speelt niet zoals ze moet spelen. Woejoe. Ik sta klaar. Waar ga je heen? Geen idee, ik dacht misschien... Ga je weg bij me? Gewoon misschien zelf. Misschien ga je mijn route. Bye bye. Ik ga. Oh oh. Oh, dat wil ik ook. Oké. Oef. Jee. We komen eraf. We gingen allebei achter elkaar aan. Ja, dat was fijn. Precies dezelfde route ook. Ik ga voor deze sad guy. Oké. Okay. Is dat er weer eentje? Who can solve this puzzle? Ja, geen idee. Wat moeten we hier doen? Eerst even worteltjes pakken. Oké, okay, eerst worteltjes pakken. Pak die wortel, jongens. Ja, oké. Okay. Oh, we moeten hier op. Oké. Okay. Oh, shit. Oeh, misschien moeten we dat even tegelijk doen. Ik ga even kijken. Ik ga wel even dood. Dat lijkt me een beter idee. Oké, okay, en... Go. Ja? Nou zo, dit is hem. Meer niet. Oh. Oké, okay, dat ging niet helemaal goed, problem. Jongens. 100% hartjes. Oh, dat ging niet helemaal goed. Ging hartstikke okay. Goed. Oh. We hebben hem al gered. Maar ik ging wel dood. Ja, nou dat geeft u niet. We hebben toch die bal erin gekregen? We hebben de bal erin gekregen.
Oké, next. Nou, dit gaat goed zo. Dit gaat goed. Ninja parkour. Kijk ze ons aanmoedigen daar aan de zijkant. Go, go, go! Oef. Lekker. Wat kan meer doen dan? Ik ben al de hele tijd mee in dit spel. Nee, deze gast. Oh. Hij zegt, ik weet niet... Hé, pak hem! Hij heeft coins. Hoe kan je zijn coins pakken dan? Auw. Beuk hem! Oké. Oh, inderdaad. Oh, maar daarna gaat hij wel meteen footsie. Heeft deze ook coins? geef me je geld. Je geld of je leven. Nou, genoeg. Genoeg geld gehad. Uh-oh. Wacht even, ik ga hier niet... Oh. Nou, dat was makkelijk. Maar hij verandert niet van kleur of zo. Nee. Ik denk dat we deze samen moeten doen. Andere kant graag. Ik ga dood. Ja, maar hè? Oké, wacht. Oké, wacht. Oh, nou ben ik dood. Oh, jij bent gewoon aan de overkant gekomen. Dat was echt knopjes rammen voor mijn leven. Oké. Kom er nu de developers weer niet blij. Ja, ik ben even geconcentreerd hoor. Oh, huh? Waar ging zij nou in één keer helemaal heen? En wat ging ze nou doen? Oh, wel trusten jullie dit. Slaap lekker. Ik ga even dood. Is er van een beter idee? Ja, is wel makkelijker, toch? Dan kan je gewoon weer opnieuw beginnen. Ik kan er hier niet op. Nee, ik probeer hem heel rustig die andere kant op te krijgen. Ja, je moet echt nog verder die kant op. Nog verder die kant op. Ja, go. Ik loop met je mee. Cool. Nog verder. Ja. Nog verder. Nee, nog verder. Ja. Nog verder. Nog verder. Gaat lekker. Ja, nog verder. Ik ben echt super geconcentreerd. Ik ben er. Lekker. Goed gedaan. Zo. Nice. Ja, dit was even concentratie. Dit ging goed. Hey, geld. Maurice. Ja, we zijn goed bezig, hè? Dit ging even lekker. Het was even samenwerken, dit. Maar jij deed het beter dan ik. Het is dat jij zo makkelijk naar de overkant ging toen ineens. Ik had geen idee. Jij was afgeleid. Maar op de een of andere manier zat het goede stuk boven. Ja, dus ik kon gewoon een beetje doorrijden. Goed. Ja, lopen. Beter. Oké. Let's go. Oeh. Elkaar van het vlak afduwen. Let's go. Oh, gaan we deze doen? Of niet? Je mag ook gewoon zeggen hoor, als je geen zin hebt. Oh, daar was die. Huh? Oh. Nee. Wat gebeurt er nou? Stop, je kan er niet op lopen. Je bent toch geen blauw? Nee. Wat doe je? Waarom doe je ik had het nu nog niet eens aangeraakt. Ja, maar je staat er nu op. Ik sta nergens op. Oké, nu sta ik echt niet erop. Hallo. Kom maar terug. Ik ga wel even dood. Hij wil niet. Auw. Hij wil niet. Misschien sta jij er met je voetje nu op. Kijk, wacht. Kijk, dat is het gewoon. Oké, nog een keer. Doe het. Jij moet dat ding even pakken dan. Ja, ik heb hem. Oké, rood. Rood. Ik doe wel de buitenkant. Ja. Oké, jongens. De concentratie. Ja, rood. bijna. Ik heb hem. Lekker. Die moet mij er alleen nog wel even afhelpen. Of laat ik mezelf gewoon doodgaan.
Laat ik mezelf doodgaan. Hoezo? Nee, toch? Kan ik hier ook op? Ja hoor, ik ben er. Yay! Oh no. Goed gedaan. Yes. Iedereen die gaat slapen, wel trusten. Wel trusten allemaal. Slaap lekker. Maar is het dus blauw? Ja, nee, maar ik moet alleen maar stappen op het rood. Uiteindelijk snap ik gewoon die wanneer je moet stappen niet meer. Weet je wel? Heb jij dat ook? Want het is dan de hele tijd blauw en rood en blauw en rood en je alleen op het rood weer moet stappen. Oh, this will be the final challenge. Oké, let's do this. Oké, wat draai ik? Wit, denk ik. Ja. Ja, jij draait die rondjes, hè? Oké, wacht. Ik laat hem hierin vallen, ja? Nee, dat... Ik weet niet. Oh, je gaat hem zo doen? Kun je hem niet in één keer zo bam? Naar welke kant? Deze kant op? Oké. Wacht, ik ga hem in één keer bam doen. Komt-ie. Zo? Ik had verwacht dat je hem de andere kant op zou doen. Oh ja, oké, wacht. Ja, dat vroeg ik me dus af. Oké, nog een keer. Oh, nee. Oh, joh, dat is moeilijk. Oké, nog een keer. Ja? Oké, misschien moet ik dat eventjes aangeven. Oké, hij zit erin. Zal ik hem vanaf onderhand doen dan? Ja, dan draai ik hem door. Oké, en go! Oh, dit was wel nice. Komt weer. Oké. Oh, wat doe jij? Nog een keer. Oké, ik ga hem weer. Oh. Hey, maar dat is misschien wel de manier. Ja, want dan gaat het toch helemaal de verkeerde kant op. Ja, maar om dan de andere kant op te doen. Ja, beuk hem gewoon zo hard. Zo. Ja. Oef. Oeh. Oké. Dat was niet slecht. Ja. Oh nee, het lijkt wel zo'n flipperkast. Ja, inderdaad. Poink. Jij bent echt met goed bezig. Ik heb het idee dat ik meedoe voor spek en bonen. Nee, je hebt toch die dingen gehaald. Hey. Oh, het is zo moeilijk. Ja, maar hoe krijgen we hem in die andere, in dat andere rondje? Maris, ja, we zijn misschien wel om 10:00 klaar. Lekker, nu is het alweer 10:30. Ja, zie je wel. Gaat dat weer zo snel. Oké, ik moet gewoon heel snel draaien, denk ik, als jij hem een klap geeft. Kijk. Ja, nice, oké. Kijk, nu moet proberen. Oh nee, de verkeerde kant op. Nee, dus niet die kant op. Oké, we zijn weer terug. Oeh, trucjes. Alles. Wow, je vette skills. Oké, dan gaan we weer. Bam! Hey, wel even mooi dat laatste ding. Je lijkt... Oh nee, sorry. Kijk, nou komen je tafelvoetbalskills naar voren, hè? Dat zie je meteen. Nog een keer. Ja. Boom! Die kant op? Nee, maar. Net aan de andere kant op, toch? Ja, maar ik heb spastisch been. En dan komt hij. Oh shit. Nee, dat is niet handig. Nee, okay. Jawel, dat is wel handig, alleen ik deed het verkeerd. Oké, nog een keer. Je deed het goed. Hoep. Oké, dat was even iets te veel. Woeja! Boom. Nee, oké, ik ga de andere kant op. Dat is beter. Oké, dat doen we. Ja, dat is beter. Okay. Dat gaan we doen. Oh, ik moet hem wel even vasthouden. Oh, sorry. Het is net zo'n puist hier zo. Bam. Ilona, dat is echt te laat voor me. Ik ga mijn doordenkende hoofd niet uitzetten. Wat? Begin ik weer allemaal dingen te missen in de chat? Oké, die kant ging ik niet op. Dat was ook zo. Oké, wacht. Nog een keer. Het wordt voor ons ook laat, hè? Dan krijg je dit. Hoep. Kijk, die kant op was nice. En doe ik hem weer omhoog. Hoep. Oh nee, De andere kant op. Oké, nu gaat het goed. Nu ga ik het niet meer fout doen. Oh, nee. Nee, doe het goed. Doe het goed. Je kan dit. Doe het liefje. Buk hem. Oké, ik zal nog een keer meewerken. Oké. Weg met die bal. Oh, verkeerde kant. Oh mijn god, wat ben ik slecht in. Oké, die gaat goed. Ja?
Doe hem alsjeblieft de goede kant op. Hij gaat nu goed, hij ging niet goed. Nee, hij ging niet goed. Dat is niet de goede kant. Wel, kijk, hij gaat toch omhoog. Nee, doe hem de goede kant op. Okay, ja, maar misschien... dan heb je dit. Ja, nee, wel... oké, okay, dat was mijn fout. Maar... hij was volgens mij gewoon goed. Oké, okay, nog een keer. Boom. Nice. Jammer. Nog een keer. Nope. Oké, nog een keer. Oep. Kan die pakken. Boom. Oh. Nee, je doet het hier elke keer. Oh, nee. Oh, nee, niet ruilen. In de chat. Jullie zeggen zelf dingen als hij zit erin en het hele gaatje. Nou heb ik het toch nog gezegd in de chat. Oh, sorry, Ilona. Het spijt me. Die kant moest hij niet op, hè? Die kant moest hij op. Nu moet hij die kant op. Nee, nu moet hij die kant op. Juist, die kant. Ja, nee. Boom. Die kant op? Nee. Ik deed hem iets te ver. Ja, dit gaat goed. Ja, oh stop, ja. Stop, niks doen. Ja. Nee! Oh. Jawel, ik deed het wel zo. Net als met Mission Goal zo. Het laatste gedaan. Stukje. Nou, we hebben wel maar een harmonie van 45%, maar... Geef niet, we hebben het gehaald. Zo. Flinny die zegt, zijn er dan nog kinderen aanwezig? Of zit de hele chat vol met boomers? Nou, op dit tijdstip zullen er niet zoveel kindjes ook nog kijken, denk ik. Ik sta hier voor een high five. Oh, sorry. High five. Zo, oh. Oh, nou, zo erg was dat ook niet. Hoef je niet meteen lelijk te doen. Oh. Let's go. Let's go. Hier kan je niet overheen. Kijk al die koninkjes in het midden. We hebben hem geactiveerd. Rikke, maar is die eindelijk erin krijgen? Ja, dat duurde wel eventjes. Zal het dan toch 2 uur vannacht worden? Nou, ik denk het niet. Ik denk dat we hem hebben gehaald. Ja, ik denk het ook. Ik denk dat we hem hebben gehaald. Oh, toch een harmonie van 81, hé? Oh, ondanks ons gepruts. Gabrielle zegt, ja hoor, 31 jaar hier in juli. Oh, sorry. Oh, Meert is wel 13. Oh. Kijk, ze blij zijn. Dat is wel leuk, hè? Echt 13, 14, 33, 27. Zo'n lekker ruime leeftijd. Heftige muziek, hè? Hey, Melisje 34. Same. Tududududu. Oh. Het is gelukt. Yes. We hebben hem gewoon even helemaal uitgespeeld in 1 avond. Kijk. Oh ja, kijk. Nu heb je die Control Pro A. Wat is dat dan? Klik dat eens aan. Boat Pro A. Nou, die hoef ik niet hoor. Swing Pro A. Oh, je hebt nu zeg maar gewoon de development... edities. Ja, heb je dan gewoon de challenge van de... Ik denk het. Oh. En dan in een moeilijkere versie of zo. Ik denk het, ja. Meert, zeg maar, ik moet morgen er om 6 uur alweer uit voor school. Ja, dan moet je toch wel gaan slapen, denk ik. Zullen we eens even kijken of... Ilona zegt, toch nog heel wat kinderen in de chat zo laat. Dat moest ik vroeger niet doen, hoor. Dan kreeg ik echt flink op mijn kop. Ja, anders ik wel. Maar onze kinderen ook, hoor. Die mogen dat ook niet. Nee. Oh, ik ben eruit. Oh, waar ben je heen gegaan? Gewoon klaar. Jongens, Rick ze klaar mee. Later. Ja, later. Dit was het, jongens. Hey. Connection los staat er ook al meteen bij mij. Weet nou, we hebben hem nog gewoon wacht, uitgespeeld. Wacht. Nee, maar ik wacht. Oh, wacht. Ja, ik wacht. Zit je in de hoofdmenu? In het hoofdmenu? Ik heb nu connection los in mijn beeld. Oké, doe even een rondje. Ja, ik zit nu in het hoofdmenu, ja. En dan doe je solo. Continue. Solo. En dan doe je driehoekje. Ai, ja. Oh, kijk nou. Oh, nou ben ik wel jou trouwens. Ja, je kan ook driehoekje doen. Als je driehoekje doet, dan word je de andere karakter. Ah ja, nice.
Kijk, ik had een kip op mijn hoofd. Oh, dat is leuk. Oh, wat jammer dat we dit de hele tijd... Oh! Oh, ik heb er één. Ja, ik heb er ook één. Welke heb jij gekozen? Nee, dat zeg ik niet. Heb jij dezelfde als ik? Dat weet ik niet. Ik ga je weer uitnodigen. Degene die ik heb uitgekozen was ook 0 muntjes. Echt? Ja. Dat is heel dat ik al vanaf het begin af aan op mijn hoofd kunnen hebben. Nou, zo dom. Komen we nu pas achter, hè? Oké, wacht. Ik nodig me weer uit. Even kijken hoor. Even kijken. Waar is Rick? Ja, ik heb jou gevonden. Ik heb jou geklikt. Oké. Oh, wacht. Nou ben ik mijn chat kwijt. In de chat was het... Ja, je hebt van vele leeftijden fans, maar is... Ja, dat is op ons andere kanaal ook, hoor. Dat loopt echt van de... Nou, je hebt echt kindjes van 9 jaar die al kijken. En dan mensen tot aan 66 die dat kijken. Dat is echt gewoon en heel breed. En ouder nog, maar... Zelfs mijn moeder is ouder. Ja, zelfs je moeder is ouder inderdaad. Die is in de 70 en die kijkt ook. Maar het is wel de grootste doelgroep. Die zit rond onze leeftijd. Net iets eronder en net iets erboven. Dus dat is wel echt vanaf de 28 tot en met de 44... is wel de grootste doelgroep. Nog net niet boomers dus. De millennials, dat is de grootste doelgroep. Oké, ik ben benieuwd hoe jouw poppetje eruit ziet. Waar gaan we het kijken? Ja, doe gewoon even deze. Ik hoop dat ik het heb opgeslagen. Ah! Ja! Je hebt dezelfde gekozen als ik. Hoe kan het ook anders? Ik heb die ook gekozen. Ik was al benieuwd. Ilona, en opnieuw spelen wordt het toch 2 uur. Oh, kijk hoe ik eruit zie met dit kapsel, jongens. Nee, dat is echt te lelijk. Het is echt heel lelijk. Eww. Maar sowieso is ons poppetje nu ook minder mooi, heb ik het idee. Of lijkt het maar zo door dat haar? Ja, het lijkt wel of hij nu getekend is, hè? Ja, dat... Oké, dit is niet makkelijk. Oké, je hebt nog een heleboel van die moeilijke leveltjes. Ja, maar goed. Klaar mee. Dat is goed. Klaar is mooi mee. Geweest. Elise zegt, ik mag misschien 12 zijn, maar ik ben gek op je video's. Nee, dat mag ook helemaal, hoor. Dat is ook helemaal geen probleem. Goed. Hartstikke lief, juist. Melissa de Vries zegt, ik ben 19. Oh, gezellig. Iemand vraagt, waar staat Fures voor? Ja, dat is een heel lang verhaal. Maar het staat niet echt ergens voor. Het is gewoon een naam die uiteindelijk ooit een keer zo gevormd is, zeg maar. Ja, Rick was gek op Bacardi Res. Nee, gadver. Nee. En hij hield van kung fu. Dus Fures. Nou, dat laatste gedeelte wel, klopt wel een beetje, maar... Ja, maar waar was Res dan van? Van Razer? Ja, of zo? Gewoon omdat het zo vet stoer was vroeger. Iedereen heette Razer. Maar ja, dat kan niet meer. Maar het is niet interessant. Nee, niet interessant. Nou ja, daarom. Dat gewoon is gewoon Rixie, ja. En zoals Emily het zegt, Fuzar. Ja, die... Emily heeft dyslexie, hè? Dus die husselt de lettertjes nog wel door elkaar. Dus die leest altijd Fuzar erin. En ze blijft het ook gewoon eeuwig en altijd Fuzar noemen. Ja, speel jij op het Fuzar-account? Dus je mag Rick ook Fuzar noemen. Ilona die zegt, zo spelen is veel moeilijker, want je ziet nu niet meer welk poppetje je zelf bent. Nee, inderdaad, dat is wel echt heel erg lastig dan. Flinny die zegt, nou, mijn kids die noemen me wel een boomer. Oh jee. Je was 31, toch? Je was jonger dan ik, of niet? Hoe was ze, haal ik je nu door de war met iemand anders? Okay. Lotte die zegt, nou, niet zo lang verhaal dus eigenlijk. Nou ja, het was eigenlijk een heel lang verhaal. Ik maak er nu een hele korte versie van. Maar dit was het ook, einde. Niet waar. Nou, wat kan je er nog langers van maken? Dan doe het. Nee. Ik zat ondertussen in mijn laadjes groene dingen te zoeken. Why? Omdat het ziet er cool uit. Kijk, dit kaartje lijkt net alsof hij... Ja, het ziet er inderdaad wel heel cool uit, ja. Voor de mensen die het niet begrijpen. Ilona vindt trouwens Fuzar schattig klinken. Ja, vind ik ook. Leuk. Maar het klinkt ook wel een beetje als van... Zit je nou weer met je Fuzar te spelen? Het klinkt als foezelen of zo, weet je wel. Zit niet zo te foezer aan je foezer. Maar oké, wat was ik aan het zeggen? Niks. Jawel, voor de foezer. Team foezer! Nee, mijn broertje noemt me al een boomer en ik ben... Een boeler? Mijn broertje noemt me al een boomer. Ik ben pas 23. Oh jee, Julia.
Merle zegt, mijn moeder die ligt al in bed. Oh, wat lekker. Geef je moeder groot gelijk. Lekker. Oh, je vriendin was 36, ja. En ze heeft kinderen van 16 en 10. Oh, dat is wel heel gezellig. Dat is wel leuk. Dan was je vroeg aan de kinder. Vroeg aan die kinder. Hey Maris, ben je dit jaar op Creadoe? Vraagt Daphne. Ja, zeker. Wij zijn dit jaar op Creadoe. Maar daar horen jullie binnenkort meer over. Wanneer en waar en hoe laat en wat. En ja, hoe dat allemaal gaat. Stay tuned. Oh, als het goed is, wordt het wel beter geregeld dan ja, de vorige keer. Ja, wordt goed geregeld. Als het goed is. Foesar doet me denken aan een soort sok. Ilona vraagt, is er al een website update? Ja, als in dat ik er verder mee ben gegaan. Maar nog niet als in concreet, dan is het af, zeg maar. Ik moet nog steeds voor Google de uitlegvideo maken. Maar daar zit ik een beetje tegen aan te hikken, heel eerlijk gezegd. Dus ik heb wel wat dingen verder gemaakt. Dus wat het idee is, dat je zometeen zelf kunt aangeven of je wel of niet in de lijst getoond wil worden. Dat je wat meer je privacy, zeg maar, kunt instellen. En dat je dus bijvoorbeeld je naam zou kunnen veranderen. Ja, veel meer is het niet nog. Maar ik moet eerst even goed kunnen krijgen van Google en daar heb ik niet zoveel zin in. Het kost me te veel moeite. Maar ik ga het wel doen. Het gaat me lukken. Is dat? Oh, ben je klaar? Dat was mijn spreekbeurt. Ja, ik was in slaap gevallen. Nou. Ik ga weer ophangen, denk ik. Oh, sorry. Het spijt me. Lotte zegt, het klinkt alsof je wel een assistent kan gebruiken. Ja, dat ben ik blijkbaar absoluut niet. Ik val al in slaap als Rick erover vertelt. Nou, jongens. Zo erg is het ook weer niet. Oh, het spijt me. Vlindy die zegt, vroeg kids, dat houdt je jong. Ja, dat is wel waar. Dat is wel waar. Absoluut waar. Nou, wij waren er toch ook redelijk vroeg bij? Ja. Vroeg. Maar is dus even lief tegen Lik. Sorry, Lik. Hey, kom anders even lekker naast me zitten. Dan doe ik het scherm op groot. Dan kunnen mensen ons ook allebei zien. Yes? Oké, nou, ik kom eraan. Oké. Dan kan ik hem weer over naar het grote scherm. Okay, dan hoeven we niet meer altijd te kijken naar room close. Moet ik mijn microfoon zeker even uitzetten? Ja, graag als je wil. Dat doe ik wel als ik... Oké, je gaat nu is echt, het allemaal ingewikkeld of moet ik je gewoon eruit mieteren? Nee, ik kom al. Maar dan moet ik natuurlijk wel dat hele greenscreen naar elkaar trekken. Ja. Oh, Ilona zegt, dankjewel Rick. Wij waarderen het wel hoor. Nou, ik ook hoor. Kijk me gaan. Rick is de helft van zijn greenscreen nu aan het slopen, zodat hij hier... Oh, Destiny zegt, oh, arme Rick, ik vond het wel interessant, hoor. Oh, iedereen vindt me nu helemaal naar. Het spijt me, het spijt me. Oké, ik ga hem even deze zetten. Moet ik je microfoon even muten? Ja, als ik nu gewoon deze zo. Oh. Ah, oké, dat is handiger. Kijk. Zo, doen we niet zo? Oh ja, zo. Dat oh, is inderdaad wel een beetje aan de donkere kant, hè? Ja, af en toe werd hij nog donkerder, hoor. Dan deed ik even zo. Kijk, en dan werd hij weer wat lichter. Ja, waarschijnlijk. Ja. Mijn wang geeft licht. Mijn wang valt heel erg op. Greenscreen weg, Rick. Omdat Marissa het altijd zo leuk vindt als ze dat vragen. Ja, het is altijd zo leuk om te laten zien. Maar ja, gaat helaas al niet meer. Ik zit alweer in dit scherm hier zo. Rick, wil je greenscreen wegdoen? Oh. Oh, Rick heeft nu mijn camera ingesteld. Thank you. Ah, zo, is wat lichter nu, hè? Ja, we zullen volgende keer even zo laten staan. Lees dit en zeg dit. Ik ben 9. Oh, ga slapen, Janna. Veel te laat. Mijn enkel doet pijn. Oh. En daarmee moet ik morgen... Nee, dat zegt Norre. En daar moet ik morgen mee naar de dokter. Oh, sterkte. En ik kom er net bij en jullie gaan stoppen. Ja, Jeroen, het is 10:50. We moeten morgen ook weer om 7:00 op. En het spel is op. En het spel is op, want we hebben hem helemaal uitgespeeld. Nou, behalve dan alle pro-levels en zo. Ja, dat... oké. Okay. Ja, maar ik denk niet dat we dat gaan doen. Nee, vond je het wel leuk? Ja. Ja, maar ik vond wel halverwege was wel het moeilijkst. Dat is wel raar. Hallo. Ja, met die stapjes was het moeilijkst. Ja. En daarna was het eigenlijk niet zo heel moeilijk meer. Nee, maar op zich wel leuk. Hoe bevalt je camera eigenlijk? Oh. Is dat je goede kant, Maris? Hey, je hebt mijn vlog zitten kijken. Dat is mijn goede kant. Nee hoor, nee, maar de camera staat toevallig aan deze kant ook. Oké, ik heb een idee. What you doing? Wow! Dat deed helemaal zeer in iedereen's oren.
Ogen bedoel ik natuurlijk. Tessa zegt ook, okay, heel jammer, ik ben er net en de live gaat al stoppen. Oh, sorry Tessa. Nou, je kan het in ieder geval terugkijken. De stickers en de gele journal zijn vandaag binnengekomen. Yay, zo leuk. Wat een duur t-shirt heb je, Rick. Ja, hè? Ja, die is heel wat miljoenen waard, hoor. Nou, zouden we er dus een echte banaan tegenaan kunnen plakken? Ik zal wel echt het banaan tegen jou aanplakken. Nou, lief. Maar goed, dat was niet waar het over ging. Ik denk dat ik maar ga, Ik ben 11, zegt Merle. Hou toen eens house op met die banaan. Ilona. Woe. Ik zal me gedragen. Wat erg. Oh, en Vera heeft ook nog de been gebroken. Oh, wat erg. Peterschap, dat lijkt me echt heel naar. Oh, mijn god. Maar Noah vindt het wel een cool shirtje. Ja, het is ook een heel... Mijn oren kunnen ook niet zoveel licht verdragen. Oh, wat een licht. Mijn oren. Ja. Mijn ogen zijn doof geworden. Oh, ik heb morgen ook echt een super moeilijke toets, Nat. Wat? Oh, kunnen we dit niet vaker zo doen? Ja hoor. Ja hoor, er komt er alleen heel veel onzin van ons op het internet. Maar die banaan maakt alles beter. Nou, ik weet het niet hoor. Als je zo'n vieze banaan tegenaan geplakt krijgt. Op over je banaan. Ja, sorry, zijn we nog steeds over die banaan? Ik zit ondertussen te kijken of hij... Want hij heeft nu mij af te Oh, ik heb even water nodig. Ja, hij doet het wel goed, hè? Mm-hmm. Ja, ik heb een goede camera gekocht. We hebben goed gekocht vandaag. Hij is niet uitgevallen. Nee, hij staat ook niet eens aan. Als in opname, Nee, gaat gewoon goed. Nou, alleen nog even de volgende keer dat het donker is. En dan voor de rest ging prima. Maar dit gaat stuk. Ja, wel vaak, hè? Maar ik was al een beetje stuk, dus dat scheelt. Ik zeg niks. Oh, en nu kan je ook Maltesers eten als je wil. Ja. Mijn tante heet ook Mariska en ik ben 12. Oh, wat een goede naam. Alhoewel, de meeste Mariska's zijn altijd wel apart. Ik niet, als enige. Maris die slaapt voorlopig nog niet, die is helemaal hyper. Oh, nou dat is ook niks nieuws. Ik ga zo meteen gewoon lekker slapen hoor. Ik ga zo gewoon lekker naar mijn bed. Niks aan de hand. Ik heb nog nooit zoveel buikpijn gehad van het lachen over mij. Denk je maar eens, zijn jullie wel eens in Aventuria de Vogelkelder geweest? Waar is dat? Dat klinkt heel dubieus. Waar is dat ook? Ik durf het niet te googlen, heel eerlijk. Ja, jawel, ik ga het googlen. Nee, ik wil het googlen. Doe het na de stream, alsjeblieft. Nee, dat kan toch op mijn telefoon? Oh. Geen paniek. Regel nummer 1. Oké, wat is het? Aventuria de... Nee, je mag niet kijken. Ah, het is gesloten. Het is gewoon een dierenwinkel. Het is gewoon een dierenwinkel in Den Haag. Oh. Bevindt zich in Kerkertuinen. Nee, het is niks erg. Afbeeldingen. Oh joh, het heeft ook helemaal een platte grond, deze winkel. Is dat echt een winkel? Ja, serieus. Dit is de grootste dierenwinkel. Maar, je hebt zelfs een platte grond van die winkel nodig. Nee, daar zijn we nog nooit geweest. Oh nee, Maris, dan moet je weer heel worden. Ja, dat gaat niet meer gebeuren, denk ik. Iedereen van onder de 14 jaar, doe je ogen dicht, want dit wil je niet horen. Ik maak ook een keer een foutje, hoor. Oh. Wat erg. Hey Marjolein. Wat gezellig. Ja, het is echt nu millennial tijdstip, denk ik. In één keer is ze set, omdat het een dierenwinkel is. Ja, maar Rick had mij helemaal lekker gemaakt met allemaal rare dingen. Lekker gemaakt? Ja, jij zei, dat moet je niet googlen, want het is iets heel raars. Ik dacht, oh, ik hou van iets heel raars. Oh, het is gewoon een dierenwinkel.
Maar even kijken. Bush, scherp. Nee. Oh. Hij heeft nu scherp. Wat zal ik hem in zijn productmodus zetten? Wat, ja. Ik beuk Rick in zijn gezicht. Maar ik wilde zijn hoofd even weg. Net als in de game. Bam, kijk, bam. Let op. Kijk, bush. Wow. Zie hoe goed hij dat dan kijk, doet. Kijk, dit is de plattegrond van de dierenwinkel. Dus toen dacht ik, oh, het is gewoon een dierenwinkel. Maar ik ga nu plaatjes kijken van hoe het eruit ziet. Uitje met kinderen in Den Haag. Ja, zo zou ik het ook noemen als het een winkel was. Rick had al helemaal wilde plannen. Ik hoop echt dat jullie vaker gaan streamen. Ik vind het zo leuk zo met z'n twee. Ik mis Rick's streams ook. Ah. Oh, komt Fliddy Pokémon bij jou vandaan uit Twitch streams? Tuurlijk. Ah, tuurlijk. Nou, Rick wil wel weer graag hoor. Maar klopt. Hij moet eerst nog iets anders doen. Ik moet eerst de giveaway nog even doen. Ja, daar hadden ze het net al over. Ja. Ja. Ilona zei al van ja, die computerspullen heeft hij gewoon in zijn eigen computer gezet. Nee! Daar was hij dit weekend mee bezig. Nee, ze staan echt gewoon serieus nog steeds gewoon in de doos, gewoon klaar. Ja, echt kant en klaar, ja. Ja. Maar ik moet het gewoon echt even doen. Ik moest zo nodig een burn-out krijgen, dus dan toen duurde het even heel lang. Ja, het ging allemaal zo gestroomlijnd. Ja, en nou moet Rick weer beginnen, hè? Dus dan duurt het altijd weer eventjes. Steekt Rick zijn ogen bijna uit. Nee, hij moest gewoon even zo... De camera vindt Rick altijd heel interessant, dus die gaat altijd vol scherp op Rick. Oh, altijd. Zo beter. Ja, helemaal goed. Niks meer aan doen. Ik ben over een uurtje jarig. Ik vind jullie echt zo'n leuk stijl. Oh, dat is lief. Nou, gefeliciteerd alvast. Gefeliciteerd. Wij gaan er snel vandoor. Wow, dat is wel een grote winkel. Ja, toch? Maar ja, het was dus wel gewoon een dierenwinkel. Maar goed, nou, we de hele tijd zitten weer reclame te maken voor die dierenwinkel. Ik weet nou al niet meer hoe die heet, hoor. Dus het maakt niet Avonturia de Vogelkelder. Oh, jongens. Ben je wel eens bij de orchideeënhoeve geweest? Nee, maar dat klinkt ook als een dierenwinkel. Een plantenwinkel, denk ik. Barnestal. Ja, die burn-outs die komen ook nooit op een handig moment, hè? Nee joh, echt verschrikkelijk. Heb je net lekker veel te doen en dan krijg je weer een burn-out. Zonde van je tijd. Ja. Vooral zonde van mijn tijd. En die site toch even fixen? Ja, moet die ook nog doen? Yep. En wat doet hij de hele dag? Maar op zijn Xbox. Nou, ik weet het niet hoor. En Bippet spelen. Bippet met jou spelen. Nee, mijn Xbox is er niet gefixt. Rick heeft nu pijn aan zijn oor. Als jij er niet op zit, dan zitten de kinderen er wel op. Dat is niet waar. Dat is leugens. Ja, dat is niet leugens. Ik speel nooit op de Xbox. Oh, ik heb trouwens dat andere spel op de Xbox ook uitgespeeld. Ik heb nu twee keer dat Ori-spel uitgespeeld. Leuk. Leuke Xbox. Ja. Ja, dit is ook een gek beeld, Rick. Ik heb zo'n banaan in je gezicht. Dat ding zo. Dit is paal. Ja. Ja, dat is misschien ook wel een beetje. Ja, die Vera heeft dus de been gebroken omdat ze uit een boom viel omdat ze iets wou ophangen. Oh jeetje. Ai. Dat zou ook echt iets zijn dat je moeder zou overkomen. Ja. Die dan weer helemaal met haar hakken in de boom aan het klimmen. Ja, ik weet niet of je ook je hakken aan hebt, maar zo visualiseer ik het me. Dat je helemaal met je hakjes in de boom stond. Oh, de orchideeënhoef is echt superleuk. Dat is echt meer dan een dierenwinkel. Misschien wil die dierenwinkel je wel sponsoren. Misschien is diegene die het net vraagt, werkt die gewoon in die dierenwinkel. En je denkt zo, even binnen was geweest. Weet je? Hebben jullie wel zo'n Creatchick gehoord? Nee? Echt superleuke naam. Moet je echt kijken. Hey, Google maar eventjes. Creatchick. Zoek even op YouTube. Is echt leuk. Oh, wacht. Dat ben ik zo. Zaza. Nee? Ken je niet die TikTok? Nee? Oh, oké. Okay. Nou, dan heb ik niks gezegd. Ik, oh jawel, die ken ik wel, maar dat is toch... Zaza. Ja. Sorry, beter dan dat kan ik er niet na doen. That's you. Mm-hmm. Toch, dat is toch dat. Ja, sorry. Rick, doe de koptelefoon op. Wat, deze? Ja, ze willen graag zien hoe dat staat. Horen de kinderen jullie niet door al dat lachen? Nee, ze zijn het wel gewend, denk ik. De buren wel, trouwens. Denk ik. Ik kan me niet voorstellen dat ze dat niet horen. Nou, dat denk ik ook niet, nee. We zitten natuurlijk in de garage. Heb je Ori 2 ook al uitgespeeld? Yup. Ik heb ze allebei nu helemaal uitgespeeld. Maar Ori 2 was ook wel echt heel leuk. Ja, ging niet van harte. Het was wel moeilijk.
Het was wel moeilijk, ja. Sommige bazen, vooral die grote kikker en die vogel op het eind. Maar ik heb ze helemaal uitgespeeld. Ik zit nooit op de Xbox. Oh, ik heb dat andere spel ook uitgespeeld op de Xbox. Ik ga stuk. Ja, het is wel heel erg. Ik speel er inderdaad denk ik wel het meest op nu van iedereen. Ja. Maar ik vind de Xbox altijd heel erg leuk. Als ik een spelletje ga doen is... Ja, maar dat spel kan ik niet goed hebben, want daar word ik misselijk van. Out of my stream! Maar nee hoor, ik doe niks. De hele dag niet. Ik zit alleen maar op Xbox. Nou. Nee, maar meer op vakantie, speelde niet op. Kijk, Marjolein, dat is beter dat ze jullie horen lachen dan ruzie maken, toch? Ja, daar zijn in de buren inderdaad wel gevoelig voor, dus dat kunnen we maar beter niet. Ja, nee, het is wel heel erg. Maar ik vind de Xbox ook altijd heel erg leuk. Ik vind gameconsoles sowieso altijd heel erg leuk. Ik denk dat het tot dusver wel altijd zo gegaan is dat jij zegt... Kom, we gaan een nieuwe gameconsole kopen. En dat ik zeg, nee, hebben we niet nodig. Maar we hebben een nieuwe gameconsole. Ja, maar we hebben nog die andere. En dat is anders soms wat geld. We hebben er nog eentje. Ja, nee, maar een nieuwe gameconsole. Nee, we hoeft niet. En dan komt Rick. Ik heb een nieuwe gameconsole gekocht. Give it to me. Mijn. Oh, ik kan Poppy zeggen. Oh, zo'n leuke spelletjes. Oh, ik ben zo blij. En dan zit ik vervolgens elke keer. Dan word ik naar beneden. Oh, vandaag is de dag. Vandaag ga ik lekker op mijn Xbox spelen. En dan zit ik. Nope, ga weg. Dat zou een goede TikTok zijn eigenlijk. En dan ben je eindelijk aan de beurt. En dan komen de kinderen. Nee, weg. Ga weg van de Xbox. En ik had hem echt net een week uit amper gespeeld. Wat erg eigenlijk. Ik was hem de eerste dag al kwijt. Ja. Nou, maar ik ben nu weer voor een beetje niet uitgespeeld. Je mag... Ja, maar weet je wat het is? Dat zei ik laatst ook al. Jij speelt altijd van die stomme spellen. Dan is het zo saai. En dan moet iedereen meekijken naar het saaie spel. Je hoeft niet mee te kijken, hè? Je kan ook ja, maar het zit midden in de woonkamer. En dan is het de hele tijd alleen maar spring, spring, pief, pief, poef, paf, poef, boeg, boeg. Weet je wel? En dan, oh, dan word ik helemaal misselijk van al dat gedraai. Goed. Nou, het spijt me. Tijd om af te sluiten. Slaap ik toch nog op de bank. Gaan we toch nog een ruzie maken voor de buren. Nee. Marissa, je mag Rick niet meer zijn gezicht duwen, want anders heeft hij pijn aan zijn oor. Ja, het spijt me. Het spijt me voor je oog. Het spijt me. Je ziet wel wie de broek aan heeft in dit gezin. Ah, nee hoor. Rick komt niks tekort. Dat zegt hij toch ook niet? Dat zegt ze toch ook niet? Alleen, wie de broek aan heeft. Maar dat is toch in elke... Willen jullie nog eens een console kwijt met al die nieuwe? Want ik weet nog wel iemand die het wil hebben. Ja, nee, Rick die doet zijn consoles nooit weg. Echt nooit. We hebben echt een hele zolder vol met van alles, maar... We hebben gewoon hele zolder vol met van alles. Nee, hij staat nu vol. Nee, hij is nu inderdaad redelijk opgeruimd aan het worden. En Flinny zegt, ik vind gamen ook wat leuk. Ik kan er alleen niks van. Maar bordspellen kan ik wel, maar niemand wil met me spelen, omdat ik bijna altijd win. Nou ja, heb je dat weer. Ja, ik win ook altijd met bordspellen. Oké, we gaan deze stream afsluiten. Nee, sommige. Ik ben niet zo goed in bordspellen. Wat is het nou? Maak een keuze. Of je bent heel goed of niet. Nou, in sommige Monopoly win ik altijd. Dat is voor jou bijna moeilijk om te winnen. En touché. De enige Monopoly die wij hebben gespeeld is Kindermonopoly. Nee, niet waar. Wij spelen ook altijd op de Xbox bordspellen. En dan win ik ook altijd. Ah. Nee, niet ja. Dat is maar ook een bordspel. Dan speel je vals. Nee, hoe kun je nou vals spelen? Ik speel niet vals. Ik doe het gewoon vet goed. En, maar als we Triominos, dat win ik echt nooit. Dat win je altijd. Ik snap niet hoe, maar jij pakt altijd die driehoekjes die precies dat hele dingetje vullen. En ik heb die echt nooit. Altijd heeft Rick die. En dan ga ik een keertje vet goed. En dan komt Rick in één keer vet hard terug. En dan moet ik maar pakken en pakken en pakken. Want ik heb niks. En dan bam. En dan heb ik weer verloren. Volgens mij heb ik dat serieus gewoon echt nog niet eens één keer in mijn leven gewonnen van je. Volgens mij ook niet, nee. En ik wil het Rummy Cup spelen. Maar dat wil Rick nooit. En als we het dan spelen, dan wint Rick. En dan zegt hij, nou, saai zeg. Stom spel. En dan ben ik helemaal blij dat ik het eindelijk ga spelen.
Heeft Rick een rok aan dan? Nee, een sportbroekje. Wel een korte broek. Dit is het meest gestroomlijnde einde van een stream ooit. Ja, hè? Ja, absoluut. Kon niet ken beter. Ken je ons nog niet zo heel lang? Ik weet nog hoe dat ging in de... In de corona. Ja, ja, dat waren ook soms zulke rommelige streams. We kwamen echt tot wel 6 keer terug. Ja, we gaan nu weg. Oké, doei. Nee, ik wil nog terug. Ja, maar tegenwoordig weet ik hoe de knopjes hier werken, dus dat scheelt. Dat wist je toen ook, hoor. Nee, maar toen nam je uiteindelijk die tablet gewoon mee en toen kon ik nergens meer op drukken. En Vera die zegt trouwens, ik ben voor de duidelijkheid niet met hakken in een boom geklommen, maar wel met slippers. Oké, dat moet je ook niet doen. Onverstandig. Evelyn die gaat stuk op de Xbox bordspel. Ja, maar bordspel is toch bordspel? Ik heb ook een VR headset gekocht, omdat ik dan bordspellen in 3D... Nee, toch? Toch niet daarvoor. Ik wil graag met mijn vrienden bordspel spelen in VR. Daar hoef ik niet bij ze te zitten. Nou ja, dan voelt het toch wel. En we spelen ook wel vaak Kolonisten van Catan op de computer. Ja. Maar dat geeft maar ik moet wel zeggen, het is wel lekkerder om een bordspel te spelen op de Xbox. Want je hoeft niet zelf je punten te tellen. Nee. Je hoeft niet op te letten of je aan de beurt bent. Je krijgt gewoon een bzzzt op je hand. Je hoeft niet elkaar aan de regels te houden. Nee. Want de regels die zijn er gewoon. Je hoeft niet, nogmaals, je punten te tellen op het einde. Ik vind dat zwaar vermoeiend. Je kan niet stiekem vals spelen. Dat doe ik niet doen. Ik speel nooit vals. Ik ook niet. Ik zou niet durven. Ik vind het wel verrassend dat je altijd Monopoly wint. Ja, maar hoezo win jij dan altijd Triominos? Ja, omdat je niet kan rekenen. We spelen ook vaak Carcassonne op de Xbox. Dat is ook leuk. En op, dat de ook op, de X- ook. Op de Nintendo Switch speelden we dat inderdaad. Dat is ook leuk, inderdaad. Oh, dat is trouwens Kolonisten van Catan. Dat win ik bijna altijd. Bijna. De laatste tijd niet meer. Maar bijna altijd win ik dat. We gaan de volgende keer wel Kolonisten van Catan spelen hier. Dan kunnen we het zien. En dan ga ik me toch slechten tijdens die stream. En dan win jij de hele tijd. En dan ben ik weer als enige echt super slecht. Laat me raden, maar is er zeker de bank in Monopoly en zij wint? Nee, wij zijn altijd gewoon allemaal zelf de bank. En ik bedoel het eerlijk. En we doen wel eens met vrij parkeren dat je dan in het midden al het geld neerlegt. Maar dat doet iedereen toch? En dat je dat dan met vrij parkeren dan allemaal krijgt. Nou, niet hoor. Velle onzin. Je kan niet stiekem vals spelen, maar is die heel erg naar Rick kijkt. Ik doe niks. Ik doe allemaal super netjes. Computer- en bordspel-nerds, houd je in evenwicht, hè? Ja, maar het is wel, hè? Het is wel een goed... De kinderen vinden bordspel ook heel leuk. Ja. Nou ja, Mila wel meer dan Emily. Want Emily die wordt over het algemeen altijd een beetje geïrriteerd ervan. Gefrustreerd ervan, als ze niet wint. En Mila die vindt het echt geweldig. Dat is echt... Als ik haar nu zo wakker maak om vraag ze een bordspel te spelen... dan staat ze meteen naast me. Bordspel! Die heeft er altijd zin in. Maar... Ik heb er zelf niet altijd zin in. Zij zijn wel... Ik was vroeger wel. Vroeger was het wel... Dat als ik bordspel vond ik altijd leuk. Had ik altijd elke avond zin in. Maar nu... 1 keer de maand vind ik wel genoeg. Een bordspel. Maar we hebben fases. Soms spelen we ook wel eens echt vaak een bordspel. Maar nu hebben we nog eentje liggen die we nog steeds zelfs moeten afmaken. En wij waren 1 keer bij de kringloopwinkel. Daar kwamen we een bordspel tegen van een game die we vroeger wel eens hebben gespeeld. Van Age of Mythology. Toen dachten we... Oké, gaan we dat doen. Dan gaan we een game... Als bordspel spelen, doen we het juist precies andersom. Maar die game was me toch uitgebreid. Dan had je echt gewoon... Nou, het was echt gewoon... Echt wel een nerdy game, hoor. Dat was wel... Het duurde 3 uur, 1 potje. En dan moet je allemaal met kaarten en poppetjes aanvallen. En dit en dat. En uiteindelijk, weet je, hadden we na uren die boeken bestuderen. Eindelijk door hoe die game werkte. De volgende avond... Oké, we gaan het nu goed doen, weet je. Gaan het nog een keer proberen. Eindelijk hadden we hem door... Of was ik vet strategisch bezig. Dan gingen we vet goed. En toen kwamen we op het hoogtepunt van de game. En daar ging het dan om geluk. En dan moest je dan met je dobbelsteentje. En Rick bleef maar hoog gooien. Echt zo zuur. En ik maar 1-1. En dat was met Risk, hè. En mijn hele leger ging naar de kloten. Alles ging dood, weet je wel. En ik had zo mijn best gedaan. Ik had echt uren van mijn tijd ingestopt. En toen was het, jeet, fuck this game. Ik wilde niet meer. En toen hebben we nooit meer gespeeld. Dus laatst had ik, waarom hebben we dat eigenlijk nooit meer gespeeld? Het was best wel een leuk spel. Nou, het was het omdat jij boos werd aan die dobbelsteen. Oh, ja. Dat echt niet meer doen. We hebben hem ook al naar de kringloopwinkel gebracht. Oh ja.
weg met deze game. Dus soms werkt een game gewoon niet. Moet je gewoon op de computer laten. Niet met dobbelsteen. Dat is niet leuk. Dus als het te veel met geluk is, dan word ik er wel chagrijn van. Dat is met risk. Dat is minder leuk. Als ik gewoon echt goed, nou ja, ja, goed mijn strategische dingen heb en je verprutst het door alleen maar die stomme steen die één rolt, dan kan je gewoon niks tegen doen. Dat is gewoon stom. Ilona wil volgende keer een lekkere kletstream. Nee, ja. Hier maar ook. Niet op het gamekanaal. Niet op, ja. Dan doen we dat op Rick's Twitch. Ja hoor, goed. Wat is Rick's zijn afkomst? Als ik zo meteen opsta, dan kom ik van de stoel af. Ik dacht dat je iets hoor. Naast. Ga het niet zeggen. Rick is half Indonesisch. Overigens, tipje qua bordspel, Pandemic. Misschien iets te moeilijk voor kinderen. Die game hebben we gedownload. Op de Xbox. De strategisch samenwerken en de wereld beter maken terwijl die geïnfecteerd raakt. Ja, echt super passend tijdens de coronatijd. Die hebben we gedownload voor de Xbox. Dus die kunnen we gaan spelen. Oh nee, dat spel speel ik niet meer hoor. Hey Rick, hint naar vorige stream. Hoe gaat het? Rick, zonder C. Ja, ik... Negeer, negeer. Ik zag hem al een paar keer voorbij komen. Ik heb mijn handen jeuk om weer... Vera zegt ook, Ilona, dat is zo'n leuk spel. Oh, Lisa zegt, ik zit merendeel in de gevangenis met Monopoly dan dat ik het speel. Nou, dan word ik ook chagrijnig. Dat je elke keer weer... Of dat je dan zo vaak dubbel gooit dat je de hele tijd weer naar die gevangenis toe moet. Want na 3 keer dubbel gooien moet je naar de gevangenis. Ja. Ja, of dat je dan weer net lekker bezig bent en dan heeft Rick altijd 1 zo'n ding waar hij dan vet veel van die hotellen op heeft staan. En waar kom je elke keer precies op? En dan heb ik overal hotellen en dan komt hij nergens op, weet je wel? Zo frustrerend bordspellen. Maar het is wel goed om dat af en toe met je kinderen te spelen. Oké. Okay. Ja, dat zeggen ze. Dat het wel goed is om af en toe met je kinderen bordspellen te spelen. Mm, maar ook gewoon te gamen. Dat je een beetje daar het balans in hebt, zeg maar. Dat is alleen maar. Dat is wel. Je hebt wel een frustratieleveltje met boardgames. Maar het is ook wel gezellig. Ik ben niet met elke boardgame zo fanatiek dat ik er boos van word. Maar we willen wel altijd allebei wel graag winnen. Ik wil wel graag jou verslaan. Ja, dat is ook altijd mijn grootste missie, is jou verslaan. Ik sta telkens op vrij parkeren. Nou, met Misty spelen we dus nooit Monopoly. Ik heb een schilderij gezien van een vrouw die lijkt op Rick. Nou, hoor je dat? Met zo'n snor? Ook met zo'n snor. Ilona zegt, oh nee, meestal verwijder ik de Rickjes. Ik doe echt mijn best voor je. Oh, Monopoly is een piepspel. Daar verlies ik op altijd. Oh. Het is ook belangrijk dat je kinderen af en toe verliezen. Daar leren ze ook heel veel van. Ja, is absoluut zo. Echt niet. Ik ga echt niet verliezen, hoor. Als de kinderen laten we nooit winnen. Ja, wij zijn wel altijd een beetje te fanatiek als we gaan gamen. Wij zijn dan niet als... Oh, mam heeft weer gewonnen. Yes! Yes! Ik ben goed. Jij bent slecht. Nee, wat heb je nou gespeeld? Dat kinderspel met die blazen en zo. Pimpampet. Ik moet winnen. Yes! Nee. Toen ze vroeger heel klein was, liet ik ze ook wel eens winnen. Maar nu niet meer. Ik heb nu altijd wel zoiets, je mag gewoon je best doen. Ik zeg altijd van, als je nu wint, dan win je ook echt. Ja, maar dat is wel. Ze doen dan ook wel echt hun best om dan gewoon inderdaad echt te winnen. En ze winnen ook soms. Wat is jullie favoriete en dan spel? Ben je boos. Wat is ons favoriete bordspel? Ik denk toch wel Touché. Ja, denk dat is ook degene waar worden we ook allebei niet zo boos van. Dat is ook gewoon altijd leuk. Touché, een erg leuk bordspel. Dat spelen we al een heleboel jaar, is nog steeds leuk. En kolonisten van Catan. Hey, zullen wij... Ja, we gaan. Zullen we ophangen? Ja, we gaan ophangen. Tante was gezellig lekker samen bellen. Ik die nog nooit Monopoly heb gespeeld. Ja, dat kan niet hoor, dat is wel een beetje een klassieker. Dat moet je wel spelen. Melissa zegt, oké, Rick, challenge. Zullen we even gamen? Ik ga winnen, dude. Oh jee, nee, dan is hij niet blij hoor. Ja, ik durf niet meer. Wil je er als een video van maken hoe het leven gaat tijdens een bordspel? Nee, dat houden we privé. Uno-spel. Oh ja, dat vinden de kinderen ook leuk. Ja, dat spelen we ook wel eens met z'n viertjes. Oké, nou, lieve mensen, we gaan er een einde aan breien. Ik hoop dat jullie Bippet leuk vonden om te zien.
En dat jullie het gezellig vonden. Mocht je natuurlijk nog niet geabonneerd zijn, abonneer eventjes. Maar ik denk dat iedereen die nu nog aan het kijken is, al wel geabonneerd is. Ik zou bijna zeggen, doe yoga tegelijkertijd met een bordspel, want anders gaat het mis. Ah ja. En bij sommige bordspellen hebben we daar maar geen last van. Want dan hebben we ook gewoon zoiets van, het gaat gewoon om de gezelligheid. Dat het echt, Nee, maar dan ben ik er gewoon klaar mee. Zo word ik wel chagrijnig van. En net als bij Catan, als het meteen in het begin al kak gaat. Dan gaan we het niet over hebben. Dan heb ik wel zoiets van, nee, kunnen we opnieuw beginnen? Want dat is voor mij zo saai. Want dan ben ik 3 kwartier een spelletje aan het spelen, waarbij ik toch nu al weet dat ik niet ga winnen. Kunnen we alsjeblieft opnieuw beginnen, alsjeblieft? En als Rick dan een keer slecht begint, weet je wel, dan is het, nee, we gaan door. Nee, jongens, tot de volgende keer. Oké, nou, we gaan afsluiten. Thanks allemaal voor het kijken. Hij bent toch gewoon weg. Hij is gewoon al weg. Nou, tot snel weer. Fijne avond. Doei!